sind oft waren aber wieder Kriegers in der Bar. Is er eenmaal ingestapt? Goedemiddag, waar gaat beweging en gaat kleur in het leven verzitten halverwege de sobere vaste tijd. Vermagen ons verheugen op de Porsche en een beetje teruggrijpen naar de vastelavond. Dit is halfvaste, dit is de 10e Einzelgängeroptocht. Er zit in de gemeente Berg in Grootgenhout. We zijn vanmiddag de gast bij de Schravenleren. Litaren, verheug ook. Grootgenhout, vandaag even niet door Kleingenhout komen, want er is niks te... En dan komt weer... Heb je dat gezien, die Schravenleren? Dat is het grote beeld. Ja. Met de fantastische Hubertuskerk op de achtergrond van Alfons Boosten. Dat is de architect. Dat is de architect. 1937 gebouwd. Ik kon er weer ontvangen in de kring. De school uit 1932 en daarna de prachtige kerk van Alfons Boosten, architect, uit 1937. Voorziend burgemeester Christine van Basten van de gemeente Berg. Want ja, de vlag moet geplant worden. Zeker. Dag Limburg. Die moet geplant. Daar komen allemaal. Daar komen allemaal. Hoe gaan we die plan? Heb ze Als een ze de storm vuurtuigen... geregeld? Gewoon kijken. Nee, we moeten alles zelf regelen. Kom maar. Het is altijd hetzelfde. Kom. Oh, nou ja, goed, dan gaan we het zelf regelen. Excuses namens L1 dat we niet alles geregeld hebben vandaag. Nou, volgens mij is er een plek gevonden voor de Einzelgänger optochtvlag. Ja. Dat is het vaandel dat zeg maar, de organisatie kreeg in de hand van de burgemeester en de wethouder die we net voorbij hebben zien komen van Berg. En de eerste deelnummer. Is uit Grootgenhout. Twan Gelissen. Twan is van boete oud, maar van binnen jong. Meteen een goede opener van Twan. Hey.
bij de 10e editie. Het is wel het 11e jaar, maar we moeten de corona eraf trekken. Hè? Het is één keer net doorgegangen, dat Ja. klopt. Ja. Oud van Boete, jong van binnen. Geef hem een groot applaus. Twan Geelsen. Goed eigen dorp. Meteen nog de eerste spookrijder van de optocht. Tegen de route in. Daar komt Twan. Twan meugt het. Dankjewel voor de deelname. Geef hem nog een groot applaus bij de Twan. finishplaats. Leuk man. Mooi pakje toch aan. Daar komt Truus. Truus Koenen is uit neer en heeft besloten om nog niet achter de geraniums te gaan zitten. Niet opgeven. Niet opgeven, Truus. Niet opgeven. Altijd met blijven doen. Niet opgeven. Ieder jaar wel met doen. Truus is inmiddels 103 Ja. en duidt nog altijd Niet met aan. doen. Of wel met doen. De Eindselganger Niet optocht. opgeven. Truus, niet opgeven. Volgend jaar weer, hè? Goed zo. Ja. En daar heb ze zon metgenomen, vanuit neer. Dank je, Truus. Hoi. Applaus voor Truus, ja. Truus Koenen. Duidt al voor de 15e keer met aan deze 10e editie. Nummer 3, Butemars. We zien benieuwd wat dat gaat weer. Een deelnemer uit Wienandsroor. En meestal ja, is het een beetje afwachten wat dat wordt hè, met mensen uit Wienandsroor, toch? Ruud? Chris de Haan is dit. En wat... Waar de jury op let is natuurlijk de interactie met het publiek. Ja. Krijg je contact met de mensen even de kant? Begrijpen die het dan ook? En het belangrijkste begrip L1 het. Dat is het. Men viert het begrepen de luur toch. Dus, Zeggen ze. ja. Het is ook wel eens anders geweest wie we nog ROZ houden en zo. Maar... Koffie erbij. Butemars werd gezongen, dat is goed. En voorzien de eentjes in de buurt. Het is een bad, ja, ziek. Chris, dankjewel. Als ik het bij dich. Ach, dankjewel. Ah, Deze buurt is te koop voor €11. Ik kies er nog geen knieën voor. voor gedek. Gedek, nee, precies. Dus naar haven op zin gaan. Ja, Schoot. Waterdicht, ja. en ook er, dankjewel, is de man die als vrouw verkleed is. Even turven, toch? Ja, ik kan ze stripje zetten. Ja, oké. Terwijl we hier Hans Kerkels uit Remung zien aankomen. Wat heb ik moeten doen? Mondje op en neer. Is gewoon afslikken. Maar nou ja, koe heb je genut, geen varken. Maar wat we horen gooien. Dat is alleen maar over. Wat is er niet meer? Oordelen, ja. Een oordelen. Ja, moet hij de drempel even over. De Haslui die gooien zich gans in de bocht voor het bouwen van een kerststal, maar dit ligt erop, hè? Gans landschap had, hè? Ik heb koe. Wat varken? Ja, als je een varken koe hebt, ja, dan heb je gewoon een heel lopen met stof over. En dan moet je, wat moeten we ermee? Moeten we nog voor betalen dan nog? Ja, dat is eigenlijk een probleem. Die doren die werden aangepakt, niet normaal. Noteren mocht toes. Hans Kerkels uit Remund. Te veel stikstof. Dank je Hans. Hans, dank je. Hoi jongens. Stik er niet in. Het publiek kan trouwens stemmen, hè, deelnemers. Kijk dat Absoluut. via de website. De John Siepers Publieksprijs. Waarom heet de John Siepers Publieksprijs? John Siepers had ons ooit gemaild. Het zou leuk zijn als er een publieksprijs wordt. Nou, bij deze. Inderdaad, even naar de website l1.nl. En de kent de QR-code in beeld. Ongen links in het heugstje scannen met die telefoon. En dan kunnen ze op het stemformulier terecht. Het is wel natuurlijk zaak om de optocht even af te wachten. Want daar hebben ze allemaal gezien. Ja. Voor z'n pas bij nummer 5 namelijk. Of de kieks op de website van over Ja. en kieks er nog naar. Dit is Piet Willems. Uit Schinnen. Piet had een pispol.
hondentoilet. van Piet Willems. Piet hulde het bij. Dat zul ik toes ook al willen, een hond op batterieën. Ja. En Piet heeft besloten hem 2 keer met te doen met deze Eindselganger-optocht. Dus straks ergens in de nummers 80, 90 zo de Piet nog een keer. Bezig aan zijn 143ste optocht. Ja, Als en hier is Eindselganger. Paul van Vechel. Onze oude radio-eindredacteur. Paul van Vechel, uit Heerlen. En nou, we zien benieuwd wat Paul te melden heeft. Hij heeft altijd zo'n fiets gebouwd, hè? Dus een woordkunstwerk. Van achter de vuren, Ja. van de beneden naar boven en nog een keer het kipje. En hier is hij dan, de enige echte Enne. Hij mag het toch wezen, hè? Rood, geel, groen. Hier is mijn varendschip op de fiets. Ja. Enne. Het varend theater van Paul van Vechel uit Heerlen. Dankjewel, hè? Het is een stuntje fietsen, dus misschien is er wel gans op de fiets. Misschien via het station Klimmen Ransdaal. Ja. Deze kant op gekomen. Ja, zeker de kop. Tafelbel. Dankjewel, hè? Geweldig, dankjewel. Enne? Elk jaar in de optocht van Heerlen, Paul met zijn fiets. Echt op de finish. Heeft er nou in de tussentijd een nieuwe fiets gebouwd? Of was het Het deze? wordt deze fiets, Oh. Kijk hier, kijk door. maar het is wel Oké. doorontwikkeld. De Nee. lui kennen de optocht van Heerlen, terugkijken op de site en dan zien ze de ontwikkeling van de act. Ja. De volgende is deelnemer nummer 7 uit Gratum. Tij Rittersbeek. Dankjewel. Tij Rittersbeek uit Gratum. Voor hem is het beren gezellig. Hier. En dat is natuurlijk wel fijn, hè, dat ook mensen meedoen die... Er is iets met... wie noemen we dat? Behangselpleksel, hoop ik. Ja, voorhanden een rijke reputatie op het gebied van asfalt en bestrooting. Ja, We kennen ons Hans Hiers nog herinneren, die in Gijzeren met de kalk aan de gang hoor. in het complete nieuwe centrumplan. Ja. Maar dit lijkt me minder duurzaam. Blijven plekken straks. Ah, Nog even die plekken. Tij roept het publiek op om nog even te blijven plekken. Want na de optocht ga je het VC in het dorp nog door. Heb ik gehoord, Janse Baggerband komt langs. Die tik om 6 uur af. Zo. Ja. En daar ga je Tij natuurlijk naartoe. Ja. Het is heel beren gezellig, dus blijf nog het plekken. Nou ja, dan zet ze kinderbox zet ze op Raaier en de goeie zit vol met beren. En dan komt ze vanuit Gratum in naartoe gefietst. Dag Tij, weer blijven plekken joh. Dank hè. Van Tij naar deelnemer nummer 8. Landgraaf, dat is 10 regio. Ja, Goed, Wim Pelser is dat. ik snap je humor. Huisjes melken, even loesteren wat Wim zegt. Ik heb me de hoed kopen als boer. En de ouderen trekken kan je al. Het is veel meer geld met te verdienen wie aan hem koopt. Ja, toch ook heden stikstofproblematiek. Alsjeblieft. Had zich laten uitkopen. En de vinger in de thuis houden, hoor, want dan moet de ouderen gewoon, dat zoek ik. De optocht is ook ieder jaar inspiratie voor politieke partijen om een programma samen te stellen. Ze kijken eerst de optocht en gewoon dan kijken wat er bij de mensen leeft. En dit is wat leeft. Wim Pelser. Ja, Wim Pels, ik ben ik weg. Ah, en ben je dan van Ik Neuenhagen kan of nog geld verdienen. van de Groenstroot? Prachtig. Ik heb me de hoed kopen als boer. Er is veel meer geld met te verdienen. Goed gelijk hebben ze. De melkste huiskus, zo is het. Achter Wim, Bianca Hoogmoed. Ook van die regio. Nergens op. Bianca uit Schaasberg. Beetje station in de buurt woont het. Netjes. Veel plezier. En Bianca slijt nergens op dit jaar. En dat is heel duidelijk. Goeie. Valt niet uit te leggen. Ga je een lampje branden? Mooie stoeien. Zet er nergens op. Leuk, veel plezier. Wil je maar op?
Elk jaar erbij, Bianca. Zeker. En ik verwacht ook dat het volgend jaar bij de 11e editie aanwezig is. Ik ben benieuwd waar we dan naartoe gaan. Fijn is dat Bianca hier in 14 talen de info op het bord stond. Dat de mensen wat te lezen hebben langs de kant. Bianca Hoogmoed schreef ook de naam op. Samen nopjes, gaan plezier. Doei. Bianca is ook in de nopjes. Ja. Langzaam begreep ik het ook. Met de Hubertuskerk op de achtergrond. Als de architect even meekijken, boosten een beetje gespiek bij de Onze Lieve Vrouwenkerk in Maastricht. Maar dan een moderne versie. Nummer 10, Bart Peters uit Helden. Eindelijk immers met plezier in zijn vak. Ik zal het even weer... En ga je dit uitleggen? Ja. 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 Dit is het vak, ja. Dat is het vak. Ja. Het is een papje, als jij in de vakken staat, zit je, heb je altijd plezier. Zeker. Simpel en doeltreffend, want dit geeft met actie en dat lukt. Publiek dit met. Ja, Ruud moest 's morgens opstaan en dan die ingeving krijgen. Daar ga je het, hè? Hey, komt Thijs Engels, uit Meijel. Uit Meijel, zeker. En de kind die dat gezegd wel. Ja, Aspoorse. Ja. We laten het Thijs uitleggen. Ja. Aspoorse. Pinksteren! Ook een mooie R, het Thijs altijd. Meijelse. Meijelse R. Eender! Ja. Samen hoppen! Pasen en Pinksteren vallen op één dag. Met andere woorden, dan gebeurt het nooit. Dat is het uitleg van het gezegde. Als die 2 dagen samenvallen, kunt ze het shaken. Nummer 11. Ja, was een keer derde hè, met ik schiet in de lach. Ja. Toen hebben we keihard gelachen ook. Achter Thijs een scheenheilige, nummer 12. Ed Krutse uit Klummen. Eindselgangerdorp, officieel. De zaklamp. Voor de mensen met een klein beeldscherm toes. Ed is een scheenheilige. Aandacht voor het aureoolog. Ik denk wel dat sommige mensen naar de oogarts moeten dadelijk. Ja. Batterij is er nog vol aan het Of einde. is het geen laserpen? Nee, dat schiet zo'n vliegtuig uit de lucht. Ook de scheenheilige aangekomen bij de finishstreep. Of eigenlijk de finishdurpel die we hebben aangelegd speciaal voor dit evenement. In de gemeente Beek een paar weken voor de optocht hier een vlugheuvel aangelegd. Speciaal voor ons. Grote dank daarvoor. De aureool is echt goed, hè? Ja. Het orgel dat we huren is van de volgende deelnemer. Ah, hier is ze. Ik denk dat dit Louis is. Louis van der Kroft. Uit Baden-Württemberg. Oh. Uit de buurt van Stuttgart. Afgereisd voor deze optocht. Nummer 20 op het formulier. Ik heb gehoord dat 's morgens om 8 uur hiermee begint met de muziek. Toes. Ja, nummer 20 inderdaad. Louis heeft de zaak ingehold. Ja, het 6 stonden in de Moet auto kunnen. gezeten, 1 uur. Ja. Ja, hè? Ja, alles goed, Louis.
Alles oké? Je kent dat niet. Nee, je kent dat niet, hè? Dat snappen we. Wiesensteig, Duitsland. Daar komt er Louis vandaan. Gelukkig zien we bij de drag queen, nummer 16. Uit Egelse, het Wil Terpstra. Even een stripje, hè? Hier zoete kaas. Tweede maan in vrouwenverpakking. Ja, tweede pas. 16 deelnummers. Ja, soms wordt er gewoon zwiegen, want dat is een onderwerp heel duidelijk en wel. Moet toch gestupt werden? Mag je stuppen? Ja, dat is zeker. Ik vind ook de lippenstift weer goed gelukt vanmorgen. Zelf gedaan. Ja, netjes. Ja, hier zoete kaas. Waar werkt ze? Dat ze zich er niet meer kent voor toe in de morgen. Wat is dat? Oh, oké, ja. Ook eerlijk altijd de deelnemers. Die meedoen. We gaan het groen opzoeken. Heb je zich al gepint trouwens? Je kunt ze pinnen bij ons. Dan weet ze dat. In het buurtje, ja. Heb zich gehuurd van het Sprookjesboek, wat is uitgegeven. Een eigen Limburgs Sprookjesboek. De schat van het Limburgse Sprookjesboek. Ook in het dialect. Het is geschreven door Linda Giele. Want dat is mijn dialect. En vorig jaar gepresenteerd. Ruzie maken doen we allemaal. Maar blijf jezelf. Ja, geen vandaan. Ben niet te weers om te leren. Doe niet alsof het dich niet raakt. Kal erover. Zeg dat het dich spiet. Dat maakt dat anderen dich kunnen vergeven. En kent ze wel vredig weer met hun leven. Wil Peters uit Helden. Iedereen die klein kinderen heeft, moet op deze manier eigenlijk, s'avonds voordat de kinderen gaan slapen, een sprookje voorlezen. Ik ben bang dat de kinderen dan niet gaan slapen. Dus weer een actueel onderwerp waar eigenlijk op gereflecteerd wordt. Hey, een grootgenoot. Het aandacht voor de bomen dit op de rug draagt. Dat maakt dat die kunnen vergeven. En dat ze wel vredig weer Wil Peters uit de Helden met de schat van het Limburgse Sprookjesboek. Een echt bestond boek, vorig jaar verschenen. En daar kreeg ze dan zo'n boom bij. Dus ik heb het boek en dan kreeg ze zo'n tak met biersten. Kreeg ze er gratis bij. Er zijn er 1300 van gemak, dus moest wel opscheten. Toch? Ik denk dat dat heel lukt, ja. Zeker. Ja. Gelukkig is hij in de cabine. Poorsen nog niet op Pinkster gevallen. Nee. Anders zo twee niet. En we verheugen ons op deelnemer nummer 17. Voor de formulieren. Kapper gezocht, want de pony hinkt me voor de ogen. Hans Lacroix, uitgeleend. Waar anders vandaan. Ja, nou nummer 4, de thema's die zijn aangeleverd van Te Vuren Samen Even Durg. Ja, Voor houden hij in de hoop van verwacht en dat kringt voor hè? we kregen precies wat we hadden verwacht van Hans. En het is knap dat hij de finishstreep heeft bereikt met zo'n pony voor de ogen. Ponies zien weer in ook, hè. Hij gaat ook in op de actualiteit. Een hoop van die jonge vrouwen die hebben geen pony tegenwoordig. En dan gaan de graasfrit. Voorzien dat het heerlijk toef is in het Sunke in Grootgenout. En ook een kleingenoot zien te zon te schijnen trouwens, Kriegen voor Durg. Ja, de Hans toch maar in de neergezet voor de lui die verkeerd zitten. Kleingenoot, Grootgenout, dat levert verwarring op. Ja. De wind is een beetje gewoon liggen, och. Mag het gaat aangenamer. We hebben via het vliegveld Beek hebben we zo'n vliegtuig grij laten uitstrooien, zodat de lucht opentrok. Blauwe lucht hebben we nu nog. Publieksprijs kunt je opstemmen. De John Siebels publieksprijs. John is uit Waansum en hij zag motter niet in de publieksprijs komen. Ja John, maar dan wordt er wel nog dicht genoemd. Oké. En zo gaat het. Je kunt er nog de ganse dag, de ganse avond op gaan stemmen. We tellen pas, wanneer? Dinsdag of zo? Deze week een keer. Tellen we de stemmen. En het is daarbij ook niet verboden om op John Siebels zelf te stemmen. Die straks nog voorbij kunt bij. Oh ja, John, dat met hè? Dat mag gewoon. Ja. Omdat hij verder niet veel met de prijs te maken had, ken dat. Nou is hij heel bescheiden en hij roept ook altijd van stem niet op mij. Ja. Dus dat is wel netjes. Nummer 15, mag wat opscheten. Manuela Geurts.
kan morgen eigenlijk ook niet meer normaal de stroot over, denk ik. Oetkapel, kwakzalver. Gewoon eens kijken wat dat gaat weer. En of het een echte panty is wat het aanhoudt of bloed de bing. En het is hier natuurlijk bommen druk hier aan de finishlijn. En iedereen wil ze die verhaal vertellen. En we weer wachten rustig af dat het EMC bij de beroemde L1 vluchtheuvel is. De gemeente Beek voor een slordige €13.000 voor zit aangelegd. Een paar weken voor de Eindselganger optocht. Het is ook niet de bedoeling dat Manuela hij te hel de bok in gaat. Dus de drempel waarschuwt er een beetje bij. En ook dit onderwerp hebben we samen van tevoren besproken. Ja. Hè? Wat zal dit weer? Kwakzalver. Toen zei ik, die vrouw heeft vast zeker een kikker in de hand. Oh, is het goed? Heb ik het goed? Ja, ze is nog niet zo in de buurt. Ik zie het groenst hoor. Ja, ik heb ook Is het echt zo? 77 euro. Kwak en zalf. Ah ja. Oh, morgen kwam er een man binnen met de stoel. Hij kon niet lopen. Ik zei, meneer, smerig hij gaat. Ja, en dat soort verpleegsterspekjes. Dat is ook kei in met de vastelovend. De jongvrouwen. Is dat zo nog hè? Ja, Ik heb de auto door bij de kerk staan. zo kort mogelijk. Of een is het min 15. Van de rug of van de shower. Ja, dat rijdt wel hè. Kijk eens, ik heb vandaag terug de oplossing. Type zelf, €150. Ja, precies. Nou, eindelijk hier zit je heel krachtig bij. Vanmorgen kwam er een man binnen met een rolstoel. Ik zeg, meneer, je moet een klein beetje zalf op dat knie doen. En zei meneer, eruit had. Hij is hem al gesmeerd. En dat vind ik niet. Ja, ik heb de auto een stukje weer staan. Dus als je dadelijk het tubes wilt, dan ja, het is goed. Manuela heeft alle tijd €150 voor die tube. Ja. Ja. Daar komt ze hier. Lup voor de derde keer met. Goedemiddag, hallo. Hey, iemand last van de rak, van de knie of van de shower? Ja, die hebben zo'n zware microfoon op de nek. Dus Ik heb de oplossing. Ik heb een tube zalf voor u. €150. dat is niks. Kun je nog geen knie... Echt niet Maakt hè? niet uit. Wij kunnen dadelijk gegevens uitwisselen. Dat komt goed. Maar ik zou net te veel deren bij NAC benoemen. Dan werd het helemaal klachten. een beetje wazig. Ja, Ga je vanmorgen en een man die kwam met de rolstoel binnen, kon niet lopen. Ik zeg, meneer, doe ik gaat op dat knie. het is ook heel erg rustig vandaag in Panningen. Want Manuela is vertrokken naar Groot-Genhout. Hij loopt hier een keer nou. Dus het is een stille dag toch, in Kapel. Maar ze komt straks weer terug. Dus dan is er weer leven in de boot. Met de kwakzalver uit Kapel. Geef haar nog een applaus. Manuela Geurts. Ja. Ik heb misschien een oplossing. De tube zelf hoeft ze maar één keertje aan te brengen. Nu was je net goed bezig met de basiswaarden van een publieke omroep. Met een verhandeling over een ontginning. Ik? Ja, Oh ja. daar is toch over geholpen. Genhout is een ontginning. Er wonen ergens lui, die gaan ergens hout kappen en dan komt daar een nieuw dorp. Ja. En de eerste maakte een boerderie met wat scheur en wat stikstof. Ja. En hoe duidelijk zeggen ze van, joh, nu wonen er wel heel veel mensen. Nu hebben we ook een pastoor nu. En een kerk. En een schoolmeester. En dat is eigenlijk net voor de Tweede Wereldoorlog is dat hier gebeurd. Is het pas echt een dorp geworden? Ja. Ja. En natuurlijk is het niet heel flauw om te zeggen Genhout. Dat betekent in het dialect dat er walhout was. Hè? Groot Genhout. Ja. Of tenminste in Gendorp. Overigens had onze geschiedenisredactie ontdekt dat er hij voor 1900 al een optocht is geweest. Ja, we hebben in oude krantenknipsels van 1898 gezien dat Kelmond en Genhout een vastelovensvereniging had. De Jokusclub. Dus ja, dat is zeer interessant natuurlijk. Ja. Nu was Jokus natuurlijk toch al een Latijn woord voor joeks en voor lol. En dat vonden ze niet alleen in Venlo leuk, maar op meer plekken. Maar de zus natuurlijk dat dat soort clubs eigenlijk weer verdwijnen hè, en vergeten werden. En gelukkig is de ganse optocht genoemd in een oude krant. En het thema was de Boerenoorlog ook. Er waren het wagens die gingen over de toen in Zuid-Afrika woedende Boerenoorlog. Ja. En daar deed je altijd Chinezen met en zo. Dat kost toen nog. En een blooskapel, hè, ook toen. Maar in ieder geval is de vastelovend al diep geworteld in Groot Genhout. We zien bij deelnemer 18
Marcel Weuste uit Klummen. Kijk, speciaal hiervoor is dit dorp al ook aangelegd om het idee uit te leggen. Nou, dat is geweldig. Dat is geweldig. Dat zal zeker helpen. Dat zal zeker helpen. Zult u nog mannen die geen zwartbrumke willen hebben? Geeft maar niet te Nee? veel leden eigenlijk. Nee, mannen, geen zwartbrumke. Ja, dan Ja, mensen net voor de wc-kens, gedroogde promen, en ook voor middeltje uit grootmoeders Nou, tijd. Maar nog mensen die een te zware werken. stuurgang hebben, nee. Die geen zwart trumpje willen hebben, oh nee, tegen de zware stuurgang. Nee, die vrouw. Tegen je gaan aanbieden, nee. Alles dan gewoon controlegebieden staan. Ja, dat houden we zo. Hier nog mensen die geen zwart trumpje willen hebben. Er zien wel extra toiletten aangelegd door de schravenleren. Voor mensen die dadelijk een zwart pruimke inslikken. Goed zo mannen, dank En je. nee, Hier nog mensen die een zware stuurgang naar de toilet hebben, moeten die schaven. behoefte hebben aan een zwart trumpje. Nee, geen behoefte aan een zwart trumpje. nou, geen behoefte aan een zwart pruimke. Nou, Een zwart trumpje. ja, Ook zwart. de mannen geen behoefte aan een zwart prumpje, nee? Wie oud is die? Nee? Ja, dan huurt het op. ja, Goed zo mannen, hier nog mensen die geen zwart. Dankjewel. Zware stoel, dat sowieso. Marcel Weuste. Gelukkig zien we bij 19. Wim Essers uit Griezengrubbe, zeg het goed. Ja. Wat is met Wim aan de hand? Iets met pensioen en achteruit lopen. Ja, het pensioen gaat achteruit natuurlijk. Door dit nieuwe pensioenstelsel en hoge inflatie gewoon echt er flink op achteruit. Zeker. Ja. Dus er is vanuit Griezengrubbe in de achterhoed deze kant op gegaan. En Grieze Grubbe vindt dat mooi dat ze over pensioenen gaan kallen. Ja. Mooi. Gezien de wenkbrauwen past dat goed weer omhoog. Heb ik een beetje pensioen geregeld. Ja, nee, dat is goed pensioen blijkbaar. Ja, die Ik weet het camera nog nu niet, zijn jongen. allemaal Ik weet ZZP'er. Dan lopen ze veel goed. Ja, dan gaat ze erop verroeren, denk ik. Dat met de pensioenen zit is nog ingewikkelder. Het is wachten op de eerste cameraman die zich gaat bemoeien met de Einzelganger. Hier nog een, dat lag ook nog over. Daar nog twee van die gasten. Die hebben allemaal wat. Raymond, zeg even dat ze ZZP'er bent. Ja. Die heeft dat goed geregeld allemaal. Weet wel, ja. We zitten in deze, maar die jongens zijn ZZP'er pensioen. Heb je goed pensioen geregeld? Ja, dat lot ervoor regelen eigenlijk. Nee, dat moest ze nu regelen. Zelf? Dat moest ze nu regelen. Niet later, nee, dat heb ik ook gedaan. Niet dreigen, hè? Want dan komt ze op televisie. Ja, fijn. Ik draai niet, ik wies alleen maar. Regel ik de pensioen. Donfer. Doen we. Dat is ook gewacht de route. Dankjewel, Wim. Dank je. Applaus voor Wim Essers. Ja. Griezengrubbe. Hij kan zich in de stoel gaan zitten met een zwart pruimke. Ja, Testbeeld. dat is nostalgie, hè? Testbeeld, waar zie je dat nog? En de Einzelganger op toch? Vroeger hadden we tussen TV 8 en Omroep Limburg TV een half testbeeld. Dat muis van de regering. Ja. Om de overgang duidelijk te maken dat er een ander station bezig is. Nummer 21, ik kreeg er geen beeld op. Ik wil even met. Kijk of je beeld Piet Huiskens, uit Heur. Zetten we de satelliet hier even op. Oh ja. Ja, we gaan op oké doen. Ja. Ja. Oh, godverdomme. Geen beeld. Ik kreeg het beeld er niet op. Typisch midden-Limburgs gezegde, ik kreeg Ik beeld er niet op, hè. geen beeld op. Kijk, niet leuk. Wacht hier, wacht. En niet batterie. Nou zit er nog niet in. Mensen hebben van toezoet afstandsbediening met Ja, gewonnen. ja. Niet batterie. Ook dit thema Hans 4 van tevoren geanalyseerd, maar dit houden we niet bedacht. Eerlijk is eerlijk. Nee. Kijk niet weer niet. Kijk niet weer niet. Maar mensen uit Heur zijn natuurlijk een klein beetje onberekenbaar. En dat geldt ook voor Piet. Nee, met het testbeeld ook de finishlijn bereiken. Ja, en ons nog eens met trucnum nog de tijd dat ze even aan de antenne moet draaien, zelf, om een goed beeld te krijgen. Hè? En dat moesten er veel dagen op zelf. Ja. Afstandsbediening erbij. Mannen van middelbare leeftijd die dachten, Oh, nog één. ik kroeg nog wel een dag op. Ik pak me de kiersjeladder. Ja. En ik doe Kom hier het. in mijn schaak. Want ik wil de Belgische zender ook ontvangen. En dan moesten ze draaien aan dat ding. Zetten we weer richting Zwaben. Dan ben ik even kijken. Ik denk dat dat dan wel lukt, richting Zwamen. Wanneer het beeld nu stuurt, beginnen ze gewoon ziek te bellen. beeld op. En dan neemt geen op. Nee. Goed, ze het maar beter zelf doen. Beeld die uit die weg. Ik denk dat de batterieën op zijn. Oh, dan wacht maar hier wachten.
Dit hebben ze ook zo'n pak toch, met testbeeld. Weet? Nee. Niet, hè? Dat vind ik wel echt iets vreemds van L1. Echt niet. Ik ben met die radio-uitzending op televisie, dat is een soort testbeeld. Ah ja. Elke werkdag. Ze kent ook niet in die neus zetten of ze iedereen zit het, hè? Dan kiezen appjes. Ja. Gekkere graapkum commentaar. Ja, maar de KPN, dat werkt volgens mij. Voilà. Ja, ja, dat zag ik. Het gezicht. Hoe werkt jou nog eens? Let op, hè. Waar hadden de antenne nou op gericht? Beeldveld, hier op die weg, of niet? Op Boekel. Boekel, hè? Laat maar, man. Piet Huiskens het heur. Zo. Bedankt voor het opnoemen, hè. Ja, wie zenden het doet, Piet? Als je het dan ontvangt, is het goed. Ja. Goeiedag. Dag. Anne? Ook Anne. Ja? Goed hoor je nog? Pensioen is geregeld, Piet. Ah, fijn. Goedemiddag. Hij om de hoek is de ontvangst toch beter, dat weet ik zeker. We kijken intussen naar Christel van Galen, uit de Melderse. Tweede deelname. Ik stik van de jaloezie. Oké, je kunt er niks op zeggen. Het is ook een stuk stroottheater, hè, waarbij ze niks hoeft te roepen. Maar ja, als ze zoet dat ze de jaloezie vastzit, dan kan ze ook niet veel uitkomen. Christel van Galen, uit de Melderse. Typisch stukje Noord-Limburgse humor dat we hier voor ons zien. Gratis en voor niks. Maar het is ook zo dat er dan een verbouwing aan de gang is en dat deze jaloezie op in een container ergens Ja, ligt. dat is En dan wat, wel het dat is wat, begin. dat is wat fout gegaan, Christel. Hè? Ja. Dat is echt wat fout gegaan. Maar de bis aan de finish. Dus de kind weer omholen. Ruud, komen we nog bij? Of? Ja. De meesten zeggen van de zus, en dan tellen ze mee op. Nee, dit is Buchten, Wim Wagemans. De Oh bedoeling. ja. Startnummer 26 voor de John Siebers Publieksprijs. Kent ze die even Het is wel opschrijven? leuk om weer hier te zien en dat gewoon weer. En, Hoeveel zakken zitten in mijn box? ja, vreugd dat ook. Ja. Wat denkt u? 2. Nee, Ja. en de voeten. Oh ja, maar dat, zoiets waren we nog niet. Oh, ja, dan begin. 1, 2, 3, 4. 4, ja. Ja. Heb ze nog meer? Ah ja, ja. Ah ja. 5 eigenlijk dus. Ja. Ja. Goed gevonden. Allee. Wim Wagemans, Dank u, Wim. Oekbuchten. Die kent zich er ook niet meer voor toe in de komende week. Dat is op televisie geweest. En dit is Ruud van Wersch, goed geleden. Kom maar. Kom de kant op, joh. Kom maar. Kom. Ja, om 4 uur zitten. Ja, dan mocht je met aan tafel. Kom maar. Daar kan je op, zo. Ja, kom maar. Kom maar. Dit vinden kinderen ook heel leuk. Dus het is eigenlijk ook een kinderevenement. Eindselganger op toch? Laat nog even zien, de komkommer. We zien niet zo interessant. Dag. Ruud, hoi. Dankjewel, Ruud van Wersch, goed geleden. En het fijne is dat zo'n komkommer volgt zich ook gewoon. Dat is, als ze maar leeftig is. Dit is Peter Bekkers uit Pij. Mogen die ook met doen, P? Van Mechwaal. En inderdaad, de couriers in Limburg hadden het altijd druk en aanloop naar de Vastelovend. Ik herken dit. Ja. Een oor voor de optocht in Venlo had ik mijn pekje. Echt? Ik dacht, ik heb een pekje besteld ergens in Europa. Maar waar toch weer zo'n Chinees ding. Ja. Ik denk dat ze zeker 6 weken van tevoren de bestelling moest plaatsen. Oudste prijs wel in de optocht. Ja, dacht het wel. Ja? Meestal wel. Eigenlijk altijd. Gewoon naar de winkel. Of als we wel een pakje kopen, dan weet je zeker dat ik een pakje aan heb weer.
Maar dit voor de optocht zijn dadelijk om zo de bieten lopen of niet? Verschrikkelijk. Ik kan net zo goed hier naar de kant komen staan, wat gaan we doen? Verschrikkelijk of niet? Geen pekje en geen hout. Maar ik heb geleerd van de ene keer. Het gebeurt echt geen tweede keer meer. Volgend jaar van Stroverswinkel naar Pekschalen komt dat goed. Maar deze flauwekul doe ik niet meer. Verschrikkelijk zeg van op. Oké, dit is een hart onder de riem van de lokale middenstand. Nee. Koop het Ik wil toch nog wel vooral Stroverswinkel in eigen stad of zeer dorp. spelen, maar dit niet meer. En neem je uit China. Verschrikkelijk zeg. Schandalig of niet? 9e deelname al van Peter aan onze Eindselganger optocht. Als wij de vogel gaan afscheten. Ook ieder jaar een truc op een thema. Joost Bakken uit Heerlen. Laten we even luisteren wat Joop te vertellen heeft. Hans anders. Want alleen de prijs is anders. Jongens, op veel plezier hè. Mevrouw. Wil je eens kijken of ik in de scheven lopen? Ja, moet je eens weer eens vasthouden. Voorzichtig. Kijk eens even door. Of dat... Blijf maar staan hè. Ik heb ook nog niks geraakt vandaag. Is het in de scheven loop? Valt wel mee. Het valt wel mee. Oh, dan is het toch de bras die je erop hebt. Oh ja. Ja, zie je. Ja, dan is het voor spekstevels. Ik hoor er nog hand anders. Goed. Veel plezier nog, hè. Ja. Gerard Bekkers uit Stijn. Ja, dit verhaal vertelt zichzelf volgens mij. Hebben we ook van tevoren besproken. Ja. Weet ze nog? Een paar weken geleden. Ja, ik heb op dit lachten. Geen hout. Nou, Zinbouw. Ja, het is aluminium, ik zie het. Dat is geen hout. Nee, het is een medium. Ja. Ja, meneer, niet lachen. Het is geen hout. Nee. dat is een beetje mine humor. Ingehoud, maar het is geen hout. Het is een medium. Aluminium, ja. Ja, meneer, je moet niet lachen. Het is geen hout. Nee. Het is zinbouw ingehoud, maar het is geen hout. Het is een medium. Aluminium. Ja. Dames en heren, we gaan samen hieringen bieden. Zin in? We beginnen met de Radetzky Max. Ik tel af tot 3. 1, 2, 3. Ja, en dit is wat Louis Don met hun vakantiedag. Robert Jansen. Vanmorgen nog op de radio. Een halve dag. Nou naar de tandarts. Ja? Ja, ik zie het, Robert. Ik zie het. Ik knip ook naar de nieuwe André Rieu Herenbietenconcerten op Aswoensdag. Doe het nog een keer voor ons voor. Kom we zingen met Robert. Ja. We beginnen met de Radetzky Max. Ja. Ja. 1, Twee. 2, 3. Verkeerde hiering. Ach. En bieden we een tenthiering voor de mensen met een heel klein beeldscherm. Dat is een beetje wie mij. Dan? Ja. Dat is mijn grote voorbeeld. Ja, dank je Robert. Hiering bieden, gebed versleten. En dat hoorden we al wat stoom en wat knallen. Zo'n vet is meer dan ik gewoon. Ja, er wordt nog geen rotzooi gemaakt, u. Ook fijn voor de luien even de kant. Niet alles is fake news. Beloof is beloof. Maar dit is die 9 dorp, hè? Dus ze maakt dat. Weer zo'n 4 om mij wat te zagen. Peer Bagge, ik waarschuw dich. De kind zei alleen maar pinnen. Dat heb ik nu de ganse dag op gewacht. Dat dacht ik. Wacht even. Mannen. Kom maar. Niks aan de hand, jongens. Ja, de Lu kennen wat klappen, maar Pierre gaat niet meer winnen natuurlijk. Dat begrepen we wel, hè? Dank je, Pierre. Ja. De John Siebels Publieksprijs, ik gooi hem nog maar eens aan. Dat maakt er nog kans op. Ik ga niet
Ja. Eén is in een eekhoorntjespak. Heb je zo'n noodpakket thuis met zo'n radio met batterieën? Nee. Nee? Ik had een noodpakket voor u. We kregen een noodpakket. Aggie Adamsje gezet. Het Aggie. Ja. We zullen het doen. En ik heb een advies of er een flesje wijn bij te doen. Ja? Om het af te maken. Oké. Dus gezondheid daar. Dank je. Dankjewel Aggie. Vastelovend samen. En ik zal hem nog maar even laten zien wat erin zit. Zet hij ZZP'er? Het noodpakket. Ja, geef het hem mee dadelijk. Dat is goed. Had er vanochtend gaat eten. Ja, we komen er niet onbeschadigd vanaf deze editie. Moet ook al. Weet wel wat de 11e editie hier gaat? Of is dat nog een groot geheim of een verrassing voor straks? Ja, nou. Het is de jubileumeditie. Ik wil er wat gaat over verklappen. Oh. Verzint er alles geweer. Oh. Ja. Kesselijk? Ken zo maar. Toen hebben we onder de Eiffeltoren gestaan. Ja, dat klopt, ja. Ah, ja. Maar even John bellen. Of we er weer aan mogen komen. We zitten op 1/4. Hè? We gaan de onderbox vol met confetti, als je dat doet. Ja, ja. Grats een beetje. Best wel eens in Stavelo geweest. Daar hebben ze echt de onderbox vol. Ja. Als ze door, Ja, daar werd ze echt gewashen met half vaste. gezandstraal met confetti. En de ruikt ook nog vis na afloop. Ja. Moest er zelf eens gewoon kijken. Dat is een half uur onder mijn streeg. De Blamoussie, hè? De Blamoussie, de witte monniken in Stavelo in de Ardennen. Die is uit nu bezig. Ja. Dus voor dit jaar best het te laat. Behalve als je naar de herhaling kijkt, dan is het wat lastig. Is er al misschien geweer. Precies. Goed genoot. Ja. Komt met nummertje 31. Met een deelnemster uit Geul. Carmen van der Ven is dit. Eerste keer dat ze heen met deed, maar huurlijk ervaren als Einzelganger in de eigen optocht. Kijk eens aan. En ook een gezegde wat eigenlijk werd uitgebeeld om de glimlach op zijn mond te krijgen. Over ons ook de einde op de lamp zetten. Ja, doe De dat. lamp hebben we al die niet. En dan doen we einde overheen. Goed zo. De hoofdstuk gaat de bot veuren, dan kent ze met drieën. Kent hier niks meer gebeuren. Hallo. Carmen van der Ven, noteer de naam, uit Geul. Hij dus einde op de lamp gezet. En dat is eigenlijk tegen iets wies maken, toch? Is dat een goede vertaling? Ja, maar kent zich in op de lampje dat zich in het ring zo. Ja? Ja. Oké. Nou, Ja, ja, dat is ook goed. 2 is ook goed. Heb ze 2 op de lamp zetten. Einde. ook 1 goed. voor 1. Oké. Oké, de 1 erop. Ja, nu ziet voor het jaar. Ik had het net al gezien, Ruud. Toen best gaat vlot op je meegenomen. Dankjewel. Kosten Carmen. nog moeite bespaard. Ja. Dank je, Carmen. Wie is volgend jaar? Dit is huisvlijt, hè? Zelf gemak. Carmen, ja, goed zo. Niks te AliExpress, gewoon zelf aan de gang. Goed zo. Net kapot te krijgen. Oh, dat gaat u snel. Harm Lemmens. Goed, kijk eens. Het helpt tegen alles, hebben ze gezegd. Is het een echte doodskist, hoor? Oh, muk. Harm Lemmens heeft een echte doodskist gevonden ergens neven de weg. Is niet kapot te krijgen. Dankjewel, Harm. Jo. Misschien Hans hem vanmorgen om 7 met een chupsie lopen ergens. Ik vond het binnenkledje ook al vettig. Ja. Het is geen vogel dit gehuurd, het is Harm met de vergifspuit. Ja, bijzonder dat ze daar toch zo'n kist op de zullen gestoken of zo. Net? Ja, die kunnen we nog eens van pas, dat weet ik wel. Maar het bloosprobleem komt eraan. Wim Peters, sorry, uit Brunsum. Al dikker met gedaan. Ja. Is vanmorgen opgestaan en heeft gedacht, ik gewoon met de mensen praten over mijn bloosprobleem. En ook dit hadden we natuurlijk van tevoren geanalyseerd. Met elkaar besproken. Ja. Ja. Wie zal zich dat uitbeelden? En toen zei ze nog, ik neem een treut mee.
Ah, en kijk eens. Ja, Wim maakt contact met het publiek en we gaan nu huren wat Wim tegen de mensen zegt. Je mist volgens mij ook het mondstuk. Gelukkig, ja. Ja, het blijft voor mij nog even onduidelijk wat er zegt. Nou, de kind zei ook niet, het is een klein beetje nog een taboe, hè. Trouwens ook het pak wat we nu zien. Alhoewel mensen dat toch gewoon aandoen. Ja, het bloosprobleem is zoals opgelost en dit is ook niks om het lief. Er niks van maken. Het betekent weer ook niks. Op de fiets vanuit Schummert hier naartoe gekomen in dit pak. Dus, Nummer 34. ja, dat is het dan. Nou. Sandra Gelissen. Ja, heb je gezien? Nou, ja, het is een beetje koud en dan kun je een tattoo uit. Nee, maar eens vertellen nou. Geboren in Genhout, dus het moest wel metlopen. Geen enkel probleem ook. Geen enkel taboe. Dankjewel Sandra. Ja, zeker. Niks om het lief. Grote dank. Je snapt natuurlijk dat je kunt pinnen. Pinnen graag. Ruud regelt dat allemaal. Ja. Volgende deelnemer. Ja, Is dat even zoet neer? dit is Huub Derks, jazeker. De moment deed elk jaar weer. 10e deelname. Oké, hebben we over vergaderd van wat zal dit voor onderwerp zien? Ja. En wie wil dit zelfreizend bakmeel uit neer uitgebeeld? Erop is. Nou, dan gaan we kijken hoe een vliegen wordt. Nee is. Hoi hoor. Ja. Ik moest er gaan over op de racegeest, hè? Ja. Stasi is dat hier in de buurt. Ja. Vliegveld ook. Erop is. Ja. Goed. Dat is achteraf. Dan moet ik gewoon anders mee richting trein. Hoi hoor. Toch ook even op de grafische vormgeving letten, want het is echt goed gedaan, hè? In het plat en dan precies in het lettertype van... Geen Stasi. Oh, ik ga van niks hierop gekomen van Neerhoed. Nou, dan gaan we hier zoeken. Dames en heren, Huub Derks uit neer. Hey jongens! Leuk Huub. Op reis door Genhout. Op reis joh, dat Mooi. zijn reizend hè, wat mensen hè. Perfect. Hoe is de jongste Stasi met Gerrit? Het vliegveld is wel die kant op. Vliegveld Ja, erop is. ik weet niet of je het vliegt, maar ga maar eens kijken. Kijk, kom in die Ja. hoek. Ja. Dat is goed. Bedankt hoor. Hoi. Heb zich dat gehuurd van de Einstein-telescoop die hier ergens in Limburg moet komen. Ja. Door mij moeten we eigenlijk zwaartekrachtgolven kunnen detecteren en kunnen observeren. En door speelt Leon Klabbers, de bekende houtman uit Tegelen. Dat zien we ook in zijn creatie weer dit jaar. Hij speelt erop in. Leon gaat op zoek naar de juiste locatie voor dit miljardenproject. Dan moet je eens kijken, ik zit net aan in de tuinen. Ik stond in de tuinen die denk ik, zie je nog het aankomen door de lucht. Ik denk, dat moet ik vangen. Hè. Dus ik ga met dat vangnet naar de boot leren. Ik denk, wat veld dat toch? En dan moet je eens kijken naar veel. En ik denk, wat zou erin zitten? En wat is het? Einstein. Einstein hoe het in lallen. Ik ga hem toch maar schoon gevangen, hè, want daar zou ik op de kop vallen. Hè. Daar zou ik op de kop vallen. Ja, dat was toch op blij om dat ik daar gevangen heb. Ja. En daar is dat telescoopvuur. Hè. Daar is de vuur. Ja, heel goed. ESMC Ik heb kwadraat. foto's gemaakt van vallende sterren. Hè. Moet je eens kijken. Foto's van vallende sterren. Hè. Kijk, hij. Ja. En deze nee, die hoeft nog geen licht meer. Hè. Die hoeft nog geen licht meer. Daar was een lampje bij uitgegaan. Hè. Dat was een ster met een burn-out. Dat zoeken ze nog geen meer. Hè. Maar deze telescoop, heb je hem gezien? Hè. Ja, dat is toch wel knap. Hè. Prachtig ding trouwens. Ja, mooi gemak hoor. Fantastisch. En contact met het publiek. Actueel.
Ja, Op verschillende fronten. Een paar weken met zijn vrouw over geproot natuurlijk van wie kon ik de grap met Einstein. Ja. En toen zag zijn vrouw pakte in een baksteen en dan... Ik zie het zonneverdustering. Moet je eens kijken. Geweldig hè. Het hield niet op. Ja. Dames en heren, Leon Klabbers uit Tegelen. En daar zetten ze de sterren. De sterren in Waringen. Dat wordt met ons niks meer, Leon. Van het heelal hè. Daar zetten ze neven elkaar hè. Dankjewel, Tommerman. Mooi. Mooi gebouwd. Nog meer op Raaier, achter Leon aan, volgens mij. Funs Almans. Is het Funs? Ja. Het Spouwbeek. Ze via de Holleweg deze kant op gekomen. Dit gaat over een pastoor. Ja. En dan weet ze natuurlijk dat ja, de herder is de pastoor. Maar ze hebben moeten afscheid nemen van Jacques Honings. Die is deken van Wiert geworden. En dan moeten die pastoors zeg maar, nog meer parochies met elkaar delen. Ja. Dus het zien geen herders meer, maar her en der. Dus vroeger herder, maar nu her en der. We gaan luisteren naar Funs, wat het te zeggen heeft. Vroeger waren we herder. En nu zijn we alleen nog maar her en der. En de zalige poosje allemaal. Ja, een beetje pastoor is inderdaad nu op een zondag aan zijn 5e mis bezig. Ja. In verschillende parochies. Vroeger waren we herder. En nu zijn we alleen nog maar her en der. En dat zijn de woordgrapjes van En het de goed zalige poosje seminarie. allemaal. Oh, die heb ik een klein probleem. Ja, zo. Vroeger waren we herder. En nu zijn we alleen nog maar her en der. Ik huur een accordeon en ik zie hem. Ja. Zwijgende carnaval. Vroeger waren we herder. Leon Derks uit neer op trekzak zondag, zo je zelf zegt. Dank je. Dat valt niet met de ruttrek zo ik. Aan mijn jongens voorgesteld. Remun heb ik ook gevraagd. Ja, dat is niet leuk. En Remun, kom en geneed, zei Remun. Ja, en het terug in de zak vuurt, hè? Dat ding niet denkbaar. Ga ik tegen eens even aan Leon vragen wat er aan de hand is met Trekzak Zondag. Volgens mij zie je het al een beetje. De Trekzak Zondag van Leon Derks uit neer. Dit is natuurlijk kapot hier op de finish, want ja, eerder door het ganse deur opgetrokken. Leon, geen het nog? Nee, dat valt echt tegen, uur. Trekzak Zonnig ga je me toch een beetje anders voorgesteld. Ja. Het is toch een beetje een fenomeen uit vervlogen tijden, maar bij dit dus blijkbaar net. Nee, maar goed, fijn om met te doen. Het wordt leuk onderweg. Wie zeg je? Het is leuk gehad onderweg. Ja, zeker. Alleen weer de opstoppingen, geloof ik. Als ze een paar keer vielen. De file, ja. Ze waren net te trekken als ze Ja, stilstaan. klopt. Dat viel met, ja. Toen kon ik hem een beetje loslaten, hè. Hey, dank je voor het komen, man. Ja, dank u wel. Graag gedaan. Leon Derks uit neer. Ja, zeker. Trekzak Zondag had er zich wat anders bij voorgesteld. Ze zullen wel iets relaxter hadden bedoeld. Een echte kierskop zijn we. Deelnemer uit Oken, uit Duitsland. 45 jaar in Duitsland, maar altijd in de kierskop gebleven. Zeker. De Al Vinken. Zijn ganse leven zo'n beetje al woont in Duitsland, maar hij heeft het Hollandse nooit opgegeven. 45 jaar in Duitsland, maar altijd in de kierskop gebleven. Kies ze zo ook door in de optocht. Nou ja, klaar. Dat zou weer fijn wingen. Ja. Nou, goed zo. Mogen we die een instrument even huren Ja, al? laat hem even zuren, ja. Ja, even de... Ja. Oh ja. Het is een beetje de vastnacht, wa? Ja. Kiezen de kneuf af. Ja, dat dacht ik. Maar het is een leuk idee voor volgend jaar. Kiezen de kneuf af. Leuk dat ze er best al danken. Al Vinken, uit Oken. En die Dank u rust in wel. Okken, hoor. Ja. Al zo'n 45 jaar woont hij in Okken. Ja, Duitse deelnemers. 39 gaat over het klokkenspel. Oh jee.
een deelnemer uit Gelderland, uit Bergharen. Pierre Gradissen. Een peerke noemen ze hem daar ook. Ja. Bisdom Roermond heeft bekendgemaakt dat er weer een parochiekerken gesloten werden op termijn. Veel kerken gaan toe, maar dit klokkenspel bleef in zich. En dan zou het steeds natuurlijk onder een schuilnaam kunnen doen op deze manier. Ja. En morgen gewoon naar die baas gewoon niks aan de hand. Dat is het idee. Had je niet verwacht dat ik met mijn klokkenspel zou spelen, hè? Nee, hij heeft echt niet gedacht. Wat een verrassing. Super tof dat we deelnemers van Boete de provincie mogen begroeten. Het begint zich toch rond te kallen. Zeker. Ook mensen in Gelderland willen een leuke zondagmiddag. En wat is nu bij Omroep Gelderland op televisie? Zo hoofdvast en niks. Dus die kunnen gewoon naar alleen kijken. Regionet. Ja. Ah, ik heb de box aan. Als ze niet thuis is. Perke. Ja, joh. Ja. En dat is deelnemer Ger Robbe uit Niebergen. Hij heeft de box aan als ze niet thuis is. Dat is de tweede kinderbox die we in de optocht hebben ook, hè? Telt het met als vrouw verkleed of niet, Ger? Nou, niet echt. Niet echt, ja. Ja, eigenlijk toch wel. Ja, schrijf ze Qua maar bij. kleed, ik noteer hem. Deugd Scholk. Ja. Ik huur even water open. Ah, dat is deze deelnemer, Ja. 42. Marie-José Gelissen. Oetgenoud. Oetgenoot. Wat? Wat? Ja, wat? Wat? Ook leuk de oren aan het bordje. Hè? Wat? Wat? Anne? Ik noem de naam nog één keer. Marie-José Gelissen. Wat? Uit eigen dorp. Oetgendorp. Kan zich de komende weken ook nergens meer vertonen natuurlijk. Op deze manier. Wat? Nou, we vieren nu voor deelnemers van Boete de provincie. Dan moeten we toch Marianne van Wijk even bespreken. Uit Overveen, Noord-Holland. Leed aan de kust op in Bloemendaal. Ja. Ik heb het opgezocht. Hè. Ik doe net alsof ik alles weet. Maar ik google dat gewoon ook. Hè. Net als jij allemaal. Bij Michel op alles op Rokes. Dag Marjan. Welkom. Welkom in Genoot. Ja, Joren willen meedoen en nu is het gelukt. Het is fijn dat ze er best. Lap het nog een beetje. Ik zie alles lap op Rokes. Marjan heeft sinds december de wc-rollen opgespaard. En de keukenrollen. Samen met de dochter. Samen met die dochter. Heel goed. Fijn dat ze erbij is. Goed zo. En dat het eindelijk een keer kost. Hè? Dankjewel Marjan. Wie is volgend jaar? Veel plezier nog. Deelnemster nummer 44. Maar nu ben ik te blij met. En eindselgangers waren natuurlijk voor de Tweede Wereldoorlog vooral mannen. Maar ook de vrouwelijke deelnemers zijn natuurlijk de laatste 80 jaar toegenomen. 44 is Joke Geurt uit Oorsbeek. En we gaan kijken wat er op het bordje gebreid is. Ja. De beste breister laat ook wel eens een steek vallen. Er is me een steek gevallen. Vanmorgen is me dat ook al gebeurd. Ik heb per ongeluk mijn trui verkeerd om aangetrokken. Maar nu ben ik er blij met. Een kleine stroottheater-act. Ja. Die ook hier erbij huurt bij de eindselgangers. En ook dit houden we weer niet goed wie voor het thema zo binnenkomen. Nee. Dat het dit zou worden. Nou, maar Joke heeft zich wel goed voorgebreid.
op deze optocht, zo te zien. Alles is in orde. Alleen ze het af en toe in de steek vallen. De beste breidster kan wel eens een steek laten vallen. En dat is me ook gebeurd vanmorgen. Ik heb me per ongeluk de trui verkeerd om aangedaan. Maar nu ben ik er blij met. Welke vrouw dan? Dankjewel Joke. Op zo'n bedoel ik dan. En zo'n bedpan is toch wel handig als ze die bewaart. Dan heb ze het, joh. Zus, als ze wat bewaart, dan hebben ze wat. Ooie Krom. Ja. Erik Seuren uit Neer. Al jaren deelnemer, komt met zijn Ooie Krom voorbij. Zit neer voor mij. Dan komt zet niet maar op die keer. Ik kom erbij. Ja, dat is goed. Erik, loopt dit op de zolder? Wat zei ze? Loopt dit allemaal op de zolder? Ja, allemaal op de week. Dat is wel leuk. Oké. Ja, dat heb ik vroeger nog, hebben ze mij nog in gewassen in die kuur. Hè. Ja, dat was wel heel vroeger. Ja, dat is wel. De Ooie Krom, geef hem een applaus. Erik Seuren uit Neer. Heb zich al een knoop doorgehakt over de uitslag? Bemoei je zich dat ik niet mee? Ik ben me er zeker met. Oké. We zitten pas op, nou ja, dik over de helft. Oh, nog net eens. Ik kan eigenlijk slecht rekenen. Bijna op de helft. Hos. Ja. Bouw. Bouw. En voor kijken wat daar aan de zijkant aan de hand is. 25.000 mensen stonden langs de kant in Genoud vandaag. Dit is Ank Evers. Het is iets drukker als bij Ajax PSV. En Ank is verkleed als vrouw, dus dat telt dan niet mee, Nee. toch? En volgens mij is er een knoop doorgehakt. Als ik het goed zie. Ja, kijk aan. Ja. Eens kijken of Ank over de dorpel durft te komen. We hebben een regisseur uit Seren en Ank komt daar ook vandaan. Dus dan werd ze ongeveer wat ze gaan kriegen. Ja. Alhoewel onze regisseur iets minder geduld heeft als Ank. Gemiddeld. Vanmorgen. Hij is ook wel een tietje weg uit Seren. Dat die Luder in Daar komt Den dat van, Hout denk hebben de optocht staan, neven de weg. En die hebben niks te kijken. En dat wist er zelf ook nog niet bij. Dus ik denk, hup, hak de knoop door, gang terheer, net wie al die andere jaren. Ja, ik het keer erbij geweest, Ank. Ik denk vanmorgen. is volgend Zal jaar het aan het niet jubileum. zijn Dat die Luder in Den Hout neven de optocht staan en dat die niks hebben om naar te kijken. En dat ze er zelf niet bij wist. Dus ik denk vanmorgen, hup, Ank, hak de knoop door, gang terheer en win erbij, net wie al die andere jaren. Goed zo, goed gedaan. Ja, Ank Everts. In het Sunke in Genoud werd dat gedacht. Met de weersvoorspellingen van de afgelopen dag in het vooruitzicht. En nu als gaat de route nog even weer en nog door zorgen voor net in het hoegeschot. Dus het rijden dik. En krijgen van nu actueel thema, toch? Ik ga het NASA-nuits even niet gaan voorbij gehad dit jaar maar. Ja, ik heb is het al het gevangen, hè? Jan Schumacher, uitgebroken. Ja. Lottig zien. Kijk of we Jan gaat kort erbij krijgen. Jan! Jan, kom! Jan! Jan! U hoort ons niet. Jan verkent niet lezen. Nou, als ze dit niet kunt lezen, Ruud. Probeer hem te lokken. Het is natuurlijk ook uw moment, hè. Ze komen eindelijk een keer bij jou op televisie. Ja. En dan pakken ze dat moment ook. Kijk, ik ben iedere dag op televisie. Dus ja, ik heb dit drang niet zo. Ik ben het testbeeld. Ja. Water op Mars. Ja, blijkbaar kunnen ze vanuit kunnen wetenschappers ontdekken dat er water op Mars zit.
In het verleden hebben ze al eens gezegd, er moet water op Mars, hè, op de planeet Mars. Maar let op, Zie hoe je kunt de weer? clue? Kijk, water op de bekende reep. Ja, Daar is ze. maar ik probeerde even uit te leggen wat de actualiteit was. Hier moet ik kijken. Nee. Ik heb er. Jan Schumacher heeft de krant gelezen of het nieuws gekeken. NOS-journaal. Wetenschappers hebben water gevonden op Mars. Weliswaar op zo'n 10 of 20 kilometer diepte. Ja, om dijk en om die bio. Maar Jan Uitgebroek is erop ingesprongen. We gaan op put. Dat was schuurt van de rijdende rechter. Ja, Dit is een andere rechter. ook daar is het gedeunzuiver. Hè? Het is een actueel thema dit. Zeker. Dat de verwachtingen van de deelnemers toch anders zijn dan dat er uiteindelijk in de montage van het programma overblijft. En Riet Lensen velt het oordeel als lopende rechter. Even luisteren wat ze zegt. Als de cameraman gaat korter gaat kennen voor het huren. Ja. Nee, we hebben niks voor. Nee, het is geen probleem, hè. Dit is een niks te probleem, meneer. Meneer Geer. Nee, ik heb geen probleem. Kijk eens hier. Dit is speciaal voor u vandaag. De zitting. Ik heb met alle problemen met mij terecht. Het is, ik heb alles gegeven. En de rekening, die kunt morgen dubbel tarief. Het is zondag vandaag. Ja. Heb je die nog problemen? Zeg het maar. Ik los het allemaal voor u op. Vaste klant van de Hansenganger-optocht. Elk jaar erbij geweest. Riet Lensen uit Put. Maar als je nog problemen hebt met die buurman, zou zich dan naar Riet Lensen toe gaan? Of naar de rijdende rechter? Nou, eerder nog Riet, denk ik. Ja? Ja. Die lost dat met een glimlach op. Het is een hoop gedeuns ook over de rijdende rechter. Hè. Ja. Het is heel actueel. Ja. Klagers en beklaagden zijn ontevreden over de uitslag. En over de montage toch, van de uitslag. Ja. Dankjewel Riet. Altijd, in cassatie. Zondag, dubbel tarief, zeker. Riet Lensen uit Put. Met op de achtergrond de volgende deelnemer. Dat is er John. Vrolings. Goed genij. Ja, goed genij. Hellerheide. Even kijken wat er gaat doen. Maar hier genoot kunnen ze ook van. Hallo. John met zijn klaploper. Klaplopers. Ja! Nou, woordgrap, interactie, prima. John Vrolings, goed genij. Eigenaar ook van de echt Vasteloperscafé door. Ja, bijna leeg, ja. Ja, je kiest het toch niet? Dat ze alles zelf meebrengen. Ja. Jongens, fijne dag. Ja, ja. Erin door. Er komen wat klaplopers vandaan, hè. Maar goed genij. Had ze best vol zit, John. Kom, nog één keer. Nog één keer. Ja, dan. laat het zien, laat het zien. Voor die echte klaplopers van genoten. Ja. Dan komt hij. De grootste klaploper van genoot. Ja! Ja, la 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 la. Ja, dan moesten mensen wat bieden op zo'n zondagmiddag. Ja. Half vaste. En John Verhoef, John Vrolings, de Helleboster met. Dankjewel, John. Dank je, John. Jongens, hier gedaan. Is die krabbel leeg? Ja, Bino. Maar goed nog even. Komt goed. Gelukkig. Amuseer dich, John, dank je. Dit was, hoi. Even de rollator straks teruggeven hè, aan de eigenaar.
Waar zitten we? 51? Ja, bij Mark Knapen. Moet heel. Het is nog even wachten op hem. Wil ze nog hebben over de kerk van Genoud dan met mij? Ja, wil ik best. De architect zoog de Onze Lieve Vrouwen basiliek op het Onze Lieve Vrouwenplein en dacht, ik maak hier een moderne versie van. Alfons Booster, 1937. Prachtig torentje. En er is dus geen voorganger geweest van deze kerk. Nee. Het is de allereerste. En de tijd gelukkig niet. De lui moesten naar Berk waarschijnlijk, hè? 51, wie is dit? Ja, dit is Mark Knapen uit heel. Er is iets misgegaan met hem, heb ik begrepen. Je had gesolliciteerd als prins. De cv is niet goed en de cv-ketel staat op het kerken. Dit had veel van tevoren besproken. Ja, de cv is waar niet goed. Niet goed. Ja, dan moet ik maar verder gaan en af en toe solliciteren volgend jaar. Ja, toch. Dat zijn stukjes. Ja? Kijk eens. Alsjeblieft. Ja, bij ons werd ze gevraagd om prins te leren. Nou, dat is net uw Maar in heel moest ze solliciteren. Ja. Dankjewel, hè. Oedetriek van de gangmakers. Mark Knapen. Is er iemand van, kan ik hier prins worden, jongens? Van mij wel. Ja? Ja. Maar alleen met de cv is het. Wie geeft dat nu bij die gangmakers? Ik vind het merk groot, dus dat is prima. Nog eens met vastelof en nerven de vorst aan het buffet staan. En dan zei hij, ik wil prins zo, worden ja. volgend jaar. Ja? En dan zegt hij, ja, ik ga er al 2 of 3. Kom eens op de lijst. Ja. 52. Ja, voor duurzaamheid. ook Dit zo'n is actueel Schelvend. thema. Dat zie je. Ja, van wie daarvan. Ja. Qua geluid ook. John Verhoef. Met die mooie Schelvense dictie. Ik zie hem wel komen over de A76. Afslag Spouwberg. De Flintstone van Schelven. En los van het idee en het lef, daar zit werk in, man. Daar had zich de hele auto gebouwd. En wij vroegen er niet eens om, hè. We zeggen niet van, je moet een ganse auto bouwen. Ik hou dit ook verkeerd toen dit thema binnenkwam. Ik hou het gaan zangers in gedachten, maar dat had geen zin meer om dat te vertellen, want dit is veel leuker. We hebben een gewonde. Ja. 53. Audrey is getackeld. Audrey Vossen uit Bung. Ik ben getakeld, echt verschrikkelijk. Op de bal, mijn been, mijn kop. Met die, deze dergste. De lopen me weer voor de been. Die goed meneer, dat heb ik ook voor de been. Maar het sterallures. Ach, het een gouden loekie gewonnen. Maar gunt me niks, hè. Ik moet doorlopen, zegt er. Je wie? Kom. Wat zegt ze nu? Ik ben toch geen prijs, want hier is geen hulp rondzetter. Kom. Kom. Lachen ze hem aan. Kom maar. Au. Ik ben gans getackeld. Ik heb ze overal zitten op de bal, mijn been, mijn kop. En deze dergste, de loopt alweer voor de voet. Maar het sterallures heeft de gouden loekie gewonnen. Maar ik wil niet winnen. Daar zit de jury lachend naar in. Wat? Ach, er is geen hulp hoor. Komt. Au. Audrey Vossen uit Bung. Dat is een pleister. Ja, jij hebt er niet. Ja, Ruud heeft altijd Kijk pleisters. even in de kist. Ja, kijk even. Vroeger lag er een snoepje erop, toch? Ja, dat Ja. kan Nou, we leggen een poorzij erop. Alsjeblieft. Ja.
Ik huur John Verhoeven nog steeds op de achtergrond. Ja. Ik ook, ja. De Flintstone. We hebben nog meer gewonden of... Ik zie in ieder geval een kruk. Ja, en een Mitella. Jos Driessen uit Belvent. Is gevallen. Ja, verdachten vergeven alle gewonden nummer ergens in de 50. Beetje de subcategorieën splitsen. Oh, het was spekglad. Huh? Ja. Ja, dus ook op leeftijd huurt ze heel dak dat mensen vallen. Hè. Dus, Ik zoek die aan jou. Ruudje, dat moet bij jou. ja, Ruud nog een poos, hè. Ja. Spekglad water, dat vind ik dan gevaarlijk. Dat is nog steeds niet En het spek komt erachteraan. Ja, spekglad. Applaus voor Jos Driessen uit Belvent. En ik denk dat ze die kunt ze straks nog even in de pan omdraaien, niet? Toch? Vooral de eerste die erop leed, toch? Die kunt ze nog gebruiken. Ja, deelnemers komen overal vandaan. Ook uit Bochus. Nee. Door Marco Zinsen. Mooi dingetje. Geniet ervan. Zeker, dankjewel. Mooie reacties van al die lopers. Bijna 30 per uur over die parade, dat is toch wel lekker. Dan word je dus flink vooruitgestuurd door het publiek. Ik ga mijn collega naast mij hier bedanken voor zijn vakkundig commentaar, Sander. Dank je wel weer. Graag gedaan. Wat ga jij nog doen? Ik ga met de fiets naar huis. Tegenwind nu, hè? Ja, tegenwind, ja. Sprechen, weil sonst versteht er uns ja nicht, ne? Is dat omdat ze van Bochus is? Ja, dat kan er alles ja over. Oh ja, ja. Als dich nog alles in de gaten hield. Ik hou ook in de gaten, jongen. Dat is goed. Dankjewel, Marco. En ook voor een lekkere vlak en ze terecht bij onze banketbakker uit Bochus, door Marco. Prijswinnend zelfs. We maken plaats voor een oud-winnaar van de Eindselganger optocht. Ja. Ja, hoe is mijn nou Pamela Andersom? Uit Kerkrooi. En lozen. En die Ja. Het tovert de gouden helm terug, zie ik. De onvreemde zijn assen. Echt waar, de Romeinse helm? Ja. Hans Klok. De zoemertijd is ingegangen. Hoe doet u dat nou, hè? Altijd goed voor publieksparticipatie. Weldig, hoor. Dit is de sloper van Geisteren. Ja. Ook Hans is zoals over de finish. Nog even over de Durpel. En kijken, hij stond nog wel geen Pamela's, wa? Ja, Pamela Andersom. Helemaal eens king. Kijk eens blozen. En kijken, hè. Ja, daar is ze, de helm. Ik denk dat Hans dadelijk wordt opgepakt achter de finish. Want hier is de helm uit Assen. Oh. Hoe doet hij dat nou, hè? Ik voel me ook af, is dat allemaal voorbij. De Hans Klok uit Kerkrooi. Ja. Ik was nog die dag. Ja. Ook dit is weer gebouwd, Gans. Nou, we willen hem nog één keer zien. Ja, Hans. Ja. Nog één Hans, keer. Hans, ja, nog één keer, ja. En met dit dat blozen. Pamela! Pamela! Ja, ja, Pamela Pamela. Andersom! Ja, bloos maar goed. Als hij het zangetje poetst. En kijken, hè. Oh, ja, ja.
Hoe doet hij dat nou? Mix, hoe doet hij dat nou? Hé, wel niet door die dag. Applaus voor Hans Hans Hiers. Hoe is gewoon? Oud-winnaar, IJsselgang-optocht. En dreger van zo'n beetje alle vastelovensonderscheidingen Oetsing Heemstad. Ja, heel bijna met krukken. Zit er het, meneer? Zul je er het zitten? Ik helemaal. Nou, ik zie het niet zitten, weg. En waarom dat niet? Er zit toch niks op? Nou, dan zit ik. Ja, ik zit me. Annette En Helwegen. nou, meneer? Nu zit ik alles zitten. Zit er ik zitten? Oh, Geweldig. zit ik zitten? Ik ga gewoon vragen of ik geen kleur ervan is. Zit ik zitten? Wat zit er geen? Goed Voorsje. Vaarschade. Oh, hij zal niet zitten. Deed een dag weer goed, meneer, dank u. Annette loopt met krukken. Maar ja, ze het ook af en toe niet meer zitten. Soms zijn ze me wel zitten. In Voorsjewal, toch? Ja, echt wel. Ja. Ook fijn dat we af en toe de plaatsnaam erbij noemen. Hè? Een korenpater. Ja. Ja. Dat is eigenlijk een beetje een zonderling figuur. Hè? Een beetje een beetje een raar persoon. Ja, mensen dan van de Ruiverbest. Theo Seibos uit Ruiver. Theo, de korenpater. Ja, daar komt hij heer. Dat willen we zien. Ja, en dat met de Sint-Hubertuskerk op de achtergrond. Altijd fijn. Dat is vater. Dat is vater. Daar is hij een vetbike. Ja. Hè? Uit Ospel. Mooi. Dat is vater, lekker. Erik de Wit. Hij heeft wel een pens gekregen. Hè? Oh, dat is lekker, dat vater. Beetje smerig. No. En die vetbikes zijn zulke volgelijke dingen aan. Roef en ze zijn niet voorbij. Maar die bike, daar kan niks met gebeuren. Hè. Helemaal niks. Oh, dat is vet, hè. Dat is pas vet. Oh, Ooit nog in de prijs gevallen met het voetbalkieken. dat is vet. Zeker. En hij had zich wel opgeleerd. Oh, een beetje soppen, een beetje hechtpeppersmeersel, een beetje mayo. Oh. Best vet. Best pas vet. En die vetbikes, het zijn zulke volgelijke dingen. Hè. Roef en ze zijn niet voorbij. Hè. Met mijn bike, daar kan niks met gebeuren. Hè. Oh, best vet. Hè. Erik de Wit, uit Ospel, dank je Erik. Best vet. Hè. Oh. Misschien moeten we een keer naar Ospel gaan met de Eindselganger-optocht. Ja, dat zouden ze toch wel willen. We zitten in een loze leven. Gerrit van Ratingen, uit Heidse. Heet zit ook echt alles dit seizoen. Ja. Loze leven. Gerrit. Maar had er wel eens gedaan? 61, Jacques Vullings uit Horst. Ja, Jacques, vertel het maar. Raymond komt nodig toe. Appelke voor de dors. Met dit heb ik nog een appeltje schillen. Ja. Met dit heb ik nog een appeltje schillen. Ja, dat gewoon dan. Alsjeblieft, lekker gezond. Dank je wel. Pietje. Ja, lekker man. Dankjewel Jacques. Dank je. André. Alsjeblieft hè. Hoi, dankjewel. Dank je Jacques. Alsjeblieft. Ik ken ook kort en bondig, hè? Ja. Heeft gewoon een appeltje met onze schillen. Wat kriegen we nu? Ik weet ze allemaal, ik heb ze allemaal georganiseerd. Ton Roosendaal.
Uit Haarlem, Noord-Holland, bij Overveen ligt dat. Wat een drukte hier, wat een menigte. Allemaal mensen die een cd willen kopen. Maar ik moest ze teleurstellen. Ja, dat is die beroemde Vastelovens-cd van Marlstone. Die jarenlang is uitgekomen, maar ja, we maken geen cd's meer. Wat een menigte hier. Het is een lease op Spotify geworden. Ja. En een leuk idee van iemand uit Haarlem. Ton Roosendaal. Hij viert intensief vastelovend hier in Limburg. Ja. Is er altijd bij. Dankjewel, Ton. Ja, we snappen jouw teleurstelling. Een herinnering. Ja, dankjewel. De allerlaatste. De allerlaatste. Nou, doet ons echt goed. Alsjeblieft. Dankjewel, Ton. Ja. Er is van over hem 12 of toe. Ja, dat denk ik ook, ja. Haarlem. Het wordt niet langer gemaakt. Oh? Wat gebeurt er hoor? Wat hoort ik? Een soort aanrijding. Nummer 92. Ik moet 92. even bladeren. Willem-Jan Allaerts. Uit Horst. De volgende fatbike, hè? Oh ja. Oh. Ja, die botsen overal tegenop, dat is waar. Ja, die altijd. Willem-Jan Allaerts. Ze worden een klein beetje ter land, ter zee en in de lucht, hè? Ja. Fiets hem erin. Ja. Slecht wordt dat, hè? Ik zou toch altijd te kijken. Ja, we ook niet zangers op televisie. Dat klopt. En nou is net die antenne groot gezet. Ja. Ja, dan is het ook zitten natuurlijk. Dit gaat ze nog gaan kijkradio. Nee, ga niet, nog lang niet. Ah, daar is ze, Trump. Ja. We hebben het voorspeld. Iets met Trump. Trumpet. Oké. Ja, wel goed. Tuurlijk. Is het Josje Oudehoven? Uit Venray. Ja hoor. Make Venray great again. Unite nog steeds, geloof ik. Sorry. Op het shirt. Aan de kleerhoek. Unite it States. Ja. Ja, het is een zogenaamde stille act. Hè. Hebben ze natuurlijk verschillende soorten eindselgangers. De ene die rupt de ganse op de vroom, vroom, vroom. En de andere is gewoon in stilte. United States. En ook Josje neemt natuurlijk alle tijd, want ziet de camera's op zich gericht. Wie Trump dat ook uit. 64. Yvonne Dreesen, het arbeidsgenoot. Ja, ja, heb het zo. Iedere keer dat het net deed, hij. Wel dukker in de optocht in Hulsberg. Het wordt al zenuwachtig vuur. Ja. Zien we act met hond dadelijk ook? Is dat een echte hond? Ja, met een hondenincident. Is dat een echte killer? Oh ja, hé. Poedel. Poedel aan Jenlin, of wat zeggen ze wel. Toch meteen nomineren voor de Poedelprijs. Die houden tweede wel mailtjes, denk ik. Alsof vier dat jij dan kunnen doen. Hè?
Hey Henk, immers de kloonhoed. Even kijken, volgens mij. Dit is Yvonne. Huurt dat bij Yvonne? Ja. Rijghouten. Ja, ja. Belangrijk. Dat is een beetje jammer. Is dat ook weer een toveract of niet? Ah, zeg jij dan de boemel? Ja? Vandoor de drank. Ik probeer het op te lossen. Hè? Een lampje. Zet hem maar op dan. Ah, Maar oké. fatsoenlijk, hè? Fatsoenlijk, denk erom. En zet er dat toch in? Dat is fatsoen. Oké. Dit is multithematisch, dit. Nou meneer, mag ik je van harte bedanken. Ja, dankjewel. Ik ben blij dat er niet in een gezicht gekomen is. Dat plakt man. Dat is een beetje jammer. Wel bedankt. Yvonne Driessen, uit Arendsgenoot, is aan de boemel en hinkt de kloonhoed. Veel thema's in één. Dat is een Heintje. Nou, dank je. Oh. Ja, dankjewel. En ook weer zo'n prachtig treintje gebouwd van haarboordkarton. Ook door Vrogenidum. 66. Daar is John Siebers. Ja. Bekend van de John Siebers Publieksprijs. John is verkeld. Ja, ik moet even vertellen, John kan hem zelf ook gewoon winnen. Max op stemmen. Er is nu een QR-code in beeld. Dat kent ook naar de website. Om op de publieksprijs te stemmen. Bedankt door John. Die ons mailde. Tijd voor de publieksprijs. Nou, bij deze de John Siebers Publieksprijs. En hij doet met... John Beterschap. Met vastzittende hoos, ja. Plakt echt het spul. De publieksprijs dus. Je kunt via de QR-code, maar ook gewoon via onze website. l1.nl/ego. Dat staat voor Eindselganger op de. Kunt je stemmen. Misschien wel op Trump. Hij wint dat allemaal net lukt. Gewoon morgen vroeg de receptie even bellen. Die schrijven dat op. Ja. En dit is een deelnemer uit Rumming. Leon van den Bos. Ik heb geen weg. Ik heb geen En weer Trump, hè? Mexico first. Olé. Trump en Mexico. Gespannen relatie. Ja. Mexico first. Olé. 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 One moment for this cameraman. Very important person. Very important person. He deserves my Medal of Honor. So people at home can see this great parade. Especially for the cameraman. A Medal of Honor for you. Good luck. Onze cameraman Tom met een medaille. Hoi, my Medal of Honor. Eerste cameraman van ons met een Mexicaanse medaille. Yes, Mexico first. Merci. Thank you, Mr. Trump. Hoi, Mexico first. My Medal of Honor for you, for all of you. Hoi, oh. You can have a tequila as well. Tequila had ook. Aha. Maar ja, nu moet het Ik zal zo'n Medal of Honor meteen omhangen. Ja. Als ik dit zo You krijg. want a drink, sir? A tequila? Doesn't matter. Doesn't matter. You, sir. Hold on. Ook Trump kreeg alle tijd. Cheers. Ja. Cheers. Volgens mij is het echt. Leon van den Bos dus, Oetremung. Kunnen zich ook nergens meer vertonen morgen.
68. Winnaar van de publieksprijs van afgelopen jaar, volgens mij. Of het jaar ervoor. Mark Hassel uit Put is onze warme bekker. Ik heb geen zorgverzekering en ik heb geen geld. Hey, Mr. President. I make you audio actor. See you there. Come over. You get my medal of honor. We kregen ondertussen nog een medaille van Leon. We hebben die naam en adres en plaats en 06-nummer genoemd in de uitzending. Dus gans Mexico kunt zich bellen. Ruud kreeg de Medal of Honor. Ondertussen kijken we naar een Wermenbekker. Uitput. En hoe dan? Mark Hassel. Zou we de van Trump de medailles hebben, komt de lekkerste nonnenvot voorbij. Ja, ja. Ja, dom. Mag eens niet doen. Mark Hassel met de Wermenbekker. Toch de nonnenvot maar gepakt. Ja, pak maar gewoon. Ik Anders heb moest ik nog geen moeten. meer Ja, dat boven is de kop. Ik moet Wat de zien we? kinderen niet meer Oh, dat zien. hoorde ik net al schreeuwen. Ik heb geen werk. Ik leef van de voedselbank. Ik heb geen zorgverzekering. En ik heb geen geld voor een tandarts. Dat dacht je al. Mijn leven staat op de kop. Mijn vrouw heeft er nu geschept. Ik ben bijna zenuwachtig. Ik heb geen dag meer boven de kop. Ik moet de kinderen niet meer zien. Ik heb geen werk. Ik leef van een voedselbank. Ik heb geen zorgverzekering. En ik heb geen geld voor een tandarts. Wat een ellende allemaal op deze zondagmiddag. Uit Hegelsum. Het leven staat op de kop. Ja. Mijn vrouw heeft er nu geschept. Oh, nog een keer. De voedselbank. Mijn vrouw heeft er nu geschept. Die zei nog een keer, hè. Daar heb ik het Oh ja, dat klopt. Ja, ja. Ja, zeker. Doe wel. Ja. Ik heb geen dag meer boven de kop. Ik moet de kinderen niet meer zien. Ik heb geen werk. Ik leef van een voedselbank. En ik heb geen zorgverzekering. En ik heb geen geld voor een tandarts. Ja, dit is de blues eigenlijk. Applaus voor wie Buis uit Hegelsum. Ze komen ook uit alle windrichtingen. Zeker. Op de Eindselganger op de Graaf. En dan te bedenken dat we pas bij nummer 70 zien. En hoeveel humor krijgen we nog? 71, ook goed. Zijn ze mij? Rolf Cox doet tegelen. Als ze mij vrij. Duid al joren mij. Terug naar de zon met Cor en Don. Zijn ze mij? Als ze mij vrij. Is goed, kom maar mij. Zuster Cor en Don. Ja, Rolf op vakantie. Zijn ze mij? Naar de zon met Cor en Don. Dank u, Rolf. Terug naar de zon. 72. Alweer het toes de box aan. Deelnemer uit Gelderland weer Groesbeek. Mijn vrouw het thuis de box aan. Fred Teunissen. In de hongerbox, dat kreeg ze dan, hè? Ja. De vrouw is net metgekomen, dus ja. Het heeft er nog gelukt dat het zon geschint. Ja, ik was hier al eerder, hè? Ja. 73 is meervoudig Belgisch kampioen. Levend standbeeld. Patrick van Hoorn. Hey, ken je me nog? Ja, ik was hier al eerder, hè? Zeker. Ik was hier al eerder, hè? Dat was dan niet. Ken je me nog? Jazeker. Ja, hè? Ik was al eerder, hè? Ja, jij ook, ja. We waren weer samen. Gezellig. Ken je me nog? Jazeker. Ja, hè? Ik was hier al eerder. Patrick van Hoorn uit Neerhoeteren, Belgisch Limburg. Ik ken me nog. Ja, wie kennen ik? Nou, was ik heel eerder. Ah, oké. Patrick, dank je.
Begon weer nog een oud, als het klopt. In de knie, ik weet niet wat er los is. Ivo Simonon is het, hè? Ja. Toeswedstrijd Snap-Stichum. Nou, Snap-Stichum kunnen we op meerdere manieren uitleggen, toch? Ja. Schnaps is drank. Snappen is vangen. In Pakken. een deel van Limburg, ja, pakken. Of vangen, ja. Ja, pakken. Nou ja, Hubertuskerk, hier komt een jager aan. Huurt ook bijgenoot. Ja, zeker. Wie veel schutterijen heet in het Sint-Hubertus? Rijt hem aus. Oh, dan moest ik niet snappen. Oh ja. Nu snap ik het. Snap hem. Publieksactie. Snap hem niet. Ja? Wil hem snappen? Interactie met het publiek. Ja, nee, natuurlijk. Kom, snap hem. Snap hem. Kom, misschien snap hem. Dan ben je horen. Keer, snap je hem. Te laat. Je rijdt hem aus. Ja. Ik wil liever dat we een achterkant snappen. Ja, dat zit niet veel nu die, hè. Snaps liggen, snaps erbij. Ja. Ja, zeker. We hebben hem in de gaten. En we En begrepen hem, ja. de vuls ook dat polsen eraan kunnen. Ik zoek dich wel kijken. En dan nog lachen erbij, ja. Is Moet dit, ze met oppuren. is het piekendassen? Het is niet leuk. Het gaat niet leuk. Oh nee, Ik ben het is Jean-Pierre betast, man. Kremers. Uit Wienansro. Ik ben betast. Oké. Ik zoek dich wel kijken. En dan nog lachen erbij, ja. Dan moet je met oppuren. Dat is niet leuk. Ik ben betast. Ja. Verpakt in een tas koffie. Dankjewel, Jean-Pierre. Hij is betast. Dook op Erik Boesten. Uit Wielder. Easy boy. Is dat de Satisfyer 2.0? Wie er verkleed is? Ja. Die Satisfyer. Ik heb alleen een probleem. Ik ga een kinderkabel. Maar ja, de verkennen voor wel lekker vrije ohne batterijen. Lekker vrije, ohne batterijen. En het ging aan de kabel. Ja. Waar ik dingen Satisfyer zie. Ik ga alleen een kinderkabel. Maar Ja, Wielder aan een brouwerij, de toch? verkennen voor lekker vrije ohne batterijen. Einzelgängerdorp, Wielre. Ik heet Ahmed. Jan Hansen, uitboksen. 8 met. Zal ik even voorstellen, ik ben 8 met. Ik wens u nog veel kijkplezier, ja? Ja. Mag ik me even voorstellen? Ik ben... Nou, Ahmed duidt dus ook met. Ook dit had je van tevoren geanalyseerd. Ja, dit dat hou is- ik net. Dit hou ik net goed, joh. Dacht ze dat Jan? Dat Jan? Over installatie gesproken. Ja. 78 is Tij Wilting uit de Elslo. Die heeft een uitloodservice. Dit is wel leuk gedaan, hè. Dat is echt fantastisch, ja. Ja, heel mooi. Dit is huisvleit van de bovenste plank. Applaus voor de uitloodservice Prachtig, uit ja, ja. Elslo van Tij Wilting. Je moet nog even die echte hond, hoor. Hey, links daarachter stonden die hondjes. Ik hoop dat ze die anderen niet herkennen. Prachtige uitloodservice. Oh, dat zijn geen poedels, zijn kokkertjes. Oké. Dat vinden ze leuk, zie je? Ja.
Nee, zijn ze niet bang voor. Nee. Hallo. Ja. Kom maar, kijk aan Job. Ja, wij zetten dat interactie met Luc moet zien. Hè? Heb je de idee gezocht? Gunst de gel hoe klimmen? Heb je misschien gezien? Ik zeg mijn idee. Heb je misschien een idee van mij gezien? Nee? Echt niet? Nee? Hoe is nu mijn idee? Hoe is nu mijn idee? Op de ruk. Funs. Op de rug? Ja. We zijn niet zo lenig om op de rug te kijken. Ja, daar hebben we camera's voor. Ja? Wil je zo strak terugkijken? Ja. Ze herhaling, ik zwetsen het. Ja. Dag Funs, dankjewel weer. Dag heren, maar ik heb mijn idee al niet gezien. Nee, zoek dich nog maar even door. Dat, Dan zoek ik nog even door. Ja. Goed eindselganger op klimmen. Funs de gel. We kijken nu nog even naar Funs, maar we zoeken net Ramon Charrier al komen. Ja, daar is ze. Goed stramprooi. Wel goed gebruikt, hè? Ja, te lang. Met roots in het zuiden van de provincie. Zo gewoon niet te lezen, hè. Ik heb toch in de tekst, toch gemakkelijk, hè. Ik heb geen tekst. Dus we hoeven niet te lezen. Oh, snap je? Niks te lezen. Het bordje is ook leeg. Geen tekst. Geen tekst, dus we hoeven niet te lezen, hè. Dat is gemakkelijk, hè. Ik heb geen tekst, dus niks te lezen. Zo, van gauw verdig. Zo is het, Ramon. Ja. Ruud heeft zo dat geen tekst. En dan kwaast het ook nog wat. Goed stramprooi. Ah, we gaan weer breien. Met Leonie Wilting, goed Else. Dat is familie van de Oetnoordservice. Familie. Ik denk het wel. Haar kleindochter is jeugdprinses. Hij in Genootgeweer bij de Schraven leren. Wil Leonie de vereniging nog veel wil bedanken. Nou, bij deze. Hier goed gekleed vastelovend. Goed zo. En zeker in Genoot. Vorig jaar was mijn kleindochter jeugdprinses. Dat verloop ik ook niet. Oh nee, maar daar heb ik hem op, hè. Niks gevuld, hè. Fijn dat jullie er allemaal zien. Prachtig, prachtig. Dit is Hans Dekkers, hoe het wel. Hier vandaag. Schitterend is het. Jee! En kijk die naartoe zat. Dat verzet het toch niet? Nee. Zie je hoe die daar zit op een baak toe? Die lacht wel nou. Geweldig. Hans zit de rollen omgedraaid vandaag. Schitterend, Leuk bedankt. schitterend. En nou die twee. Mama, verzin het toch niet, hè? Is toch een pletje hoe dat die er zitten. Meetje, geweldig, geweldig. Schitterend. Hans Dekkers, hoe het wel. Geweldig. En nog. Nog Sanne. En Hans loopt altijd met familie samen. Dit keer niet met de dochter, maar met de vrouw. Ja. En die heeft de sambal bij. Ja, lekker. Sambal bij. In wel kent het nog. Kim Dekkers. Sambal bij. Noteer de naam. 85. Ik het zagen, wat vind jij van de weer? Dat vind ik echt fantastisch. Ja, dat is fantastisch, hoor. Ja. Weet je wat? Wil je nog het meer zagen? Ja, zeg maar. Alsjeblieft. Een proot-act. Ja, hij is toch Frank Pelzer. Wil ze Mag nog er wat? ook het zagen? Word hem maar verzagen. Dat is verdient dialect, hè, Ruud? Ja, zagen, zeggen. Ja. Wil ik eruit zagen? Ja, doe maar. Dan zag ik nog uit. Wat een afgezegde grap, hoor, meneer. Tweemaal afgezegd, maar nog te kort. Frank Pelzer. Hallo.
Ook de diehard deelnemer. Ja, zeker. Hi Frank. Ik ben koor al bezig eigenlijk, maar... Op de achtergrond nummer 87, Frans Essers. Met bewegen voor ouderen. Nou, deze act moet ik even goed kijken. 1, 2, 3, 4, 1, 2. En naar achter. 1, 2. En aan de kanten op. 1, 2. 1, 2. Hallo. Bewegen voor ouderen. Frans Essers uit Nijhagen. Nog één keer Frans, we willen nog even zien. Hallo, we willen nog een keer zien. Mensen nog eens kijken? Ja, even een stuk naar achter in de zon. Kijk in de zon, maar ik ga het proberen. Ja, doe maar. Ja. 1, 2, 3, 1, 2, 3. En de scheidsstand. 1, 2. 1, 2. En naar voren. 1, 2, 3. 1, 2. En naar achteren. 1, 2, 3. 1, 2. En naar alle kanten. 1, 2. 1, 2. Hallo. Dank je. Dankjewel Frans. Ja. Ik ga ook weer niet. Goed gewerkt, hè. Idee. Ik heb ook een idee. We zijn bij Piet Dorsers uit Ruiver. Maar wie goed gewerkt, hè. Piet heeft een andere variant op, geen idee. Ik heb ook een idee. Nee. Maar wie het goed gewerkt, hè. Neemt zich wel eens gin. Idee. Goed, hè? Nee. Ik heb ook een idee. Maar wie is dat goed gewerkt, hè. Idee. Ik ook niet. Maar wie is dat goed gewerkt, hè. Piet Dorsers. Idee. Ik hou wel een idee. Dacht ik al. Goed gewerkt, hè. Hi. Ja. Oh ja. Eimer eronder. Dank je Piet. We blijven lachen. We blijven lachen. Helaas. We zien in Wansen bij Berry van der Bos. Ik lach echt. Ja, jij lacht echt. Ik als een boer met kiespring, maar... PSV gaan kampioen, dan maar als eindselganger met. Actueel, hè? Actueel. Hartstikke actueel. 0-2 helaas. 0-2 nu, ja. Je houdt de stand bij van PSV Ajax. Had ze in de samenvatting niks aan, maar de wedstrijd is nu bezig. En het staat 0-2 begrepen via. Ja, dan weer ze gaan kampioen. Dat is wel heel erg actueel dan. Stond wel nu gepunten. Berry van der Bos uit Wansen. We gaan naar Stijn. Klopt dat? Nee, we gaan niet naar Stijn. We gaan naar Kerkrooy, naar Koert Arends. Nou, vandaag pak ik er drood weer op. Morgen moeten we het droog weer oppakken. Nog geen dag spaas. Alaaf. Dank je, Koert. Dankjewel, Koert. Nog geen dag, hè. Morgen moeten we weer. Ja, kijk, en dit is John Briels. Dit thema handvier besproken voor af. Wat een lelijke hanenpuurt. John uit Heidse. Ook al eens in de prijzen gevallen. Dit zit pas echt lelijk aan. Ja, zo schreef ik ook. Ook dood te kunnen huren. Ja. Schrikkelijk. Maar de rest is ook vreselijk. Ja, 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 toch. Ja. De winsten gaan OLS met, hè. Nee. Dank je, John. John Briels uit Heidse. Laat zijn lelijke hanenpuurt aan het publiek in genoud zijn. We zitten in de 90. Ja, het gaat hel. Met de eerste Sinterklaas van deze middag. Veld een beetje tegen. Jos Gene uit Kessel is wat kwijt. Lelijke hanenpuurt. Ja. Ook niet leuk voor een kokker. Dag Jos. Best hem kwijt. Echt, nee. Spits mij. Chaos compleet hij achter de podiumwagen. Nee, nog een fatbike. Nou ja, kijk eens. Het zal niet gebeuren. De Einzelganger rocker. In stilte. Maurice Gossens uit Wilre.
Hij is stil, maar toch gevierlijk. Ja, dat is nooit 2 keer bedreigd. Ja, een soort stare-down is dit. Rico Verhoeven deed hem dit net nog. Einzelganger Rocker in stilte. Oud-winnaar Maurice Schossens. Neem eens klap, ja klopt. Dat kan gebeuren. Zijn zoon steed hem nog uit te lachen, even voor de goede orde. Ja, hij vond het een slecht idee. Ja. Hij zag al, pap doet het net. Ja. Zijn zoon egoïst, hè? Ja, precies, ja. Ah, en toch komt Piet Willems voor de 2e keer voorbij. Ach ja. Met zijn pispol. Een variant op zijn eerste act. Hé, ben ik weer. Ik kreeg er nooit genoeg van. En benieuwd wie dat dadelijk bij de poedeltjes veld. Ja. Piet Willems is recordhouder Einzelganger optocht lopen in binnen- en buitenland. Ja. Telt het deze nu 2 keer, denk ze? Ja, hij telt hem 2 keer. Deze wel, hè? Ja. Ook Piet heeft weer een fijne dag. 2 keer in de optocht. Dankjewel, Piet Willems. Net Sinterklaas gehad en nu is het alweer Kerstmis. Op Ik de toch even achtergrond. wie met de hung geet. Ja, ze trekken zich niks ervan aan. Oké. Door Kumpen. Onze vriend uit Nijkerk. Gelderland. Ja, dat deed er ergens bij het IJsselmeer, bij Harderwijk. Frank Verhoeven. Maar ja, we hebben ook al deelnemers uit Haarlem en Overveen. En Bochus. En Bochus, ja. En ook... Frank Verhoeven is een held in het publiek erbij betrekken. Jingle bell. Maar hij vindt er volgens mij geen bal aan. Gepiekt vandaag, hè? Ik weet het niet, maar het is te twijfeltje, hè? Ik vind er echt zo geen bal meer aan. Ja, hier, de kerkklokken, hè? Daar heb je het al. Vindt er ook geen bal meer aan. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Hey, jingle bell. Nog 260 dagen, het is weer kerst! Hey. Ja, tot die tijd vind ik in ieder geval geen bal meer aan. Maar misschien net iets te vroeg gepiekt, hè? Jingle bells, jingle bells, jingle all. Heerlijk die samenzang. Oh my God. Hebben jullie Sinterklaas gezien? Ja. Ja. En nu ik, hè? Oh, Dendable. Vreselijk vals. Ja, dit is een kort liedje, hè? Misschien hebben we met z'n allen net even iets te vroeg gepiekt vandaag, hè? Ja, nou, zingen kan altijd nog in december, hè? Over 260 dagen is het weer kerst. De ballen! Frank Verhoeven uit Nijkerk, dankjewel. Dankjewel, Frank. Goeie reis terug. Ja, mensen, daar gaan we! Oh, Dendable, heerlijk! Frank had Gedder Trepke van het erepodium gehad op deze Einzelganger-optocht in het verleden. Met z'n allen net iets te vroeg gepiekt, hè? Met dat zingen ook. Ja, ik weet het niet, hoor. Maar blijf oefenen, het is bijna kerst. Nou ja, de publieksprijs heeft er nog niet gehad. Dat is voor. Frank Verhoeven dus uit Nijkerk. Publieksprijs kunt je opstemmen via de website. Nog een paar dagen. We beginnen stiekem aan de laatste deelnummers toe, hè? Ja. De laatste 10. Frank is populair bij de derde. Vind je er ook geen bal meer aan? Oh, wij ook niet, hoor. Je hebt groot gelijk. Ik vind er ook geen bal meer aan. De ballen. Ja, die mensen lopen ook weg, hè. Die denken, ja, ook te vroeg gepiekt, hè.
Dus als we die een hond gaan uitlaten in Genoud. Dat zou dan nu een klein genoeg doen zelf. Ja. Ja. Ik heb hem gezien. Ja. Ruud van den Berg. Oud-winnaar ook? Ja. Won de editie in Mechelen. Ja. Steigerplank. Wat kriegen we nou, Ruud? Verse munten. Hier een kopje verse munt in. Bier. Ook dit van 4 uur af besproken. Eens kijken of dit enigszins in de richting kunt. Van wat 4 bedag houden. Het thema komt dan binnen bij de inschrijving. En ga ze toch interpreteren. Eerst over de dorpel hier. Hier mevrouw, kopje verse munt in. Ja, heb ik gezien. Absoluut. Heerlijk, jongen. Hoppakee. Sterk of slapen? Sterk. Alsjeblieft. Ja, waar zien de munten liggen? Ja. Ja. Klopt mevrouw. Ja. Ruud van den Berg. Easy. Goed, top. Ja, Ja, lekker. Munten, jongen. Zeker, sterk. Zo sterk wie maar ken. Ja, zo sterk wie maar Dat ken. is goed gekookt, dat snap ik. Ja. Oh! Oh, kijk goed. Verbrand ik de vingers niet. Ja. Maar van jou maken hem sterk. Ding het. Alsjeblieft. Dankjewel Ruud. Nou, hij was Verdelen salaris hem, weer binnen. verdelen hem. Ja. Ja, ik kan voor hem schudden. Dank je. Dank Ruud. Hoi. Adie, Oet Bokkes, Ruud van den Berg. Ook van het befaamde trio Ik en die andere twee, hè? Die waren bij je zijn gekomen. Ja, zeker. Ja. Het snijdt vandaag sowieso confetti. Dus, Oasis kunnen bij je, Kane en Ik en die andere twee. het is weer wachten op de totten zeg. Zag het nog een keer aan zijn dom dit? Dus mij kunt de gendarmerie door. Robin Smeets, hoe wilder. Even een striepje Tom, verkleed als vrouw. Durf met. Even een blaastas onder je hand. Even een blaastas. Blaas tot ik stopzak. Hoefsmid doet stokken. Blazen, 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 blazen. Weet je geluk. Op deze zondag. Gendarmerietje. Allee. Meneer, u valt op. Val ik op, zeg je hier? Ja. Ik heb Heb je gedronken? Ja, natuurlijk. Ja. Ik heb blazen. U zal even een blaastest moeten ondergaan. Kom eens even zien. Even blazen tot ik stop zeg. Blazen, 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 blazen. Tot ik stop zeg. Blazen. Opnieuw. U saboteert. Blazen, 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 blazen. Dat is te veel, hè? Dat is te veel. Dankjewel. Dat kan niet van niks. Dat gaat geld kosten. Ja, er werd een hoop gevraagd van het Nederlandse politiekorps met een NAVO-top die eraan komt. Dus gaat hulp Als van u u voor de uw boetes peul. op tijd voldoet, wil je hem even aankijken. Ja, staat het verhoor daarachter? Van de Belgische Twee politie. boetes. Ja. Gendarmerie. Ja. Kunnen we een keer samen gaan doen Eenmaal voor een lang gezicht en één keer voor te veel gezopen. Kunnen we een keer samen goed eten. Ik kan hier niet mee doen, ik ben niet onkoopbaar. En dat is wel De gendarmerie. Munthee. Munthee. De Gijzer Ruud. Ja. Even blazen. Ja. Ik is sowieso een boete. Blazen, blazen, Halen, halen, halen. blazen, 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 blazen. Tot stop zeg. Ik zit nu bij de fanfare. Woloors. Oh ja. Dat is te veel. Ja. Moest me brengen. Dat is goed. Ja.
Je kunt hier pinnen. Ja, door. We hadden een deurenmiddag voor Ja, L1. nou goed. Dankjewel voor het verbouwen. Lang gezicht en te veel gezopen. Werd ik voor geverbaliseerd. Dank je Robin. Oh jee. Ik kan bijna nog voorbij gaan. Is het Eddy Merckx? Nee. Ah, dat is Wil. Wil, wat is aan de hand? Wielrenner. Oh, wielrenner. Oké, ja. Je bent er vandaan nog. Ik ben Kom nog een keer opnieuw aanrennen. Ja, dat snappen het daar. Ren nog even die truc. Ja, oké. Dan snap ik hem dan. Camera, hallo. Weer van de mogelijk. Je hebt het dorpsgek. Ja, goed zit daar. We nemen dadelijk ook die adres en zo, een hoesnummer. Het wel conditie nog, hè, de Wil. Wil Mulders. Het is toch stiekem boven de 70. Dat is helemaal het. En een magneetfusher zien wat. Magneetstuk fusher. Wat mensen verzinnen, hè? Een magneetslokvisser. Oké. Slok steht er, sorry. Snoepvisser. Ja, ja. Kent hem weer door, kent hem weer door. Ja. Hoeveel kilo? 5. Mooi, je flink sloegen, joh, dit genoot. Ben Muilkens is dit, doet Spouwbeek. Ja, slok, snuits, snoep in de optocht gewoon nog wel een onderwerp dit jaar. Waar gaat Zurghuiver? Ja, ze hadden ergens giftig snoep aangelopen. Ah, dat is de wielrenner, dat is Wil Mulders. Snap ze het nu? Ja, oké. Wil, ik snap het nu. Snap je nou? Ja, wielrenner. Wielrenner. Ja. Ja, maar jongen. Kijk, met de piep leer keer. Ja, maar rustig aan. Die zit er in Limburg. Ja. Bijna Nederland. Hey, Ik jongen. de lang terug. Ik kom nog terug. Ik kom terug. Ja. En Ella wordt Rogier van den Brekel uit Herten. Navigatie. Hey Roger. Ik kom terug. Hier langs, joh. Ja, let maar goed op, die vlag zet je verkeerd om, hè. Land in nood. Land in nood, met allemaal die maatregelen. Ja, nog politiek in het thema. Ja. Je gaat naar Beringen. Volgend jaar? Beringen komt naar ons eigenlijk. Oh, oké. Met Heliums Groen. Oh ja, dat is een project, hè, Gluren bij de buren. Ja. Maar ze hebben ook altijd met de Advent een ramenroute in Beringen. Richting de Kerstmis. En dat duidt iedereen heel mooi de ramen versieren. Dat is een goede reden om bij de buren te gaan gluren. Ja. Een lokaal thema uitgelag in een regionale optocht. En aan de Blumkes te zien had hij eigenlijk ons buurtje nog gebouwd. Ja. Alleen bij kunnen ze niet pinnen. Nee. Maar Jos dan wel wel.
jarenlang deelnemer aan de Einzelgangeroptocht, Hilliam Schroen. Hoi Elian, dankjewel. Dat je wel eens pedellen? Ja, ik laat dit trend aan mij voorbij gaan, maar ik weet dat ganse volkstammen met zo'n bret in de heng staan. Maar dit is de oude versie geloof ik, ja? Einzelganger. Peddelen is hot. Met een brilkop ernaast, links de treunen, rechts het glas. Dat liedje kennen ze hier niet. Dat is voor Remun, van Frits Rademacher. Maar eerst gaan we pedellen. Ik pak de binnenbocht, en zijn struiming gaat sneller. Doch dat Roel, Roel Hendricks, goed Remun. Ja. Peddelen is hot. Peddelen is hot. Iedereen gaat naar pedellen, hè. Kijk eens hier de poederprijs voor euch, meneer. Alsjeblieft. En ik heb voor euch nog wat lekkers. Alsjeblieft. Rachel Meijs, goed Fijn dat je geleden. zo lang staat te wachten. Weet je wat, ik geef iedereen even een poederprijs. Dan gaan we. 1, 2, vangen. Hoppakee. Winnares uit Geleen van dit jaar van de optocht. Rachel Meijs, dankjewel. En proficiat met de poedelprijs. De laatste deelnemers komen richting de commentaarpositie aan de Sint-Hubertuskerk. In goed genoud. We zien weer een oude lange onderbox aan een stek. Maar dat is net de eerste deelnemer die we te zien krijgen. Die loopt bij vuur aan. Anton Bergs uit Elsen. Nou, we krijgen nu de onderbox in beeld. Maar Anton loopt er nog vuur. Met nummer 108. Spoorloos. Oh ja. Daar was ook iets mee met dat programma. Het is direct gestopt. Ja. Ze waren alle band kwijt, toch? Of niet? Spoorloos. Er wordt toch net zo goed onderzoek in dat programma gedaan wie gepretendeerd wordt. En het mag te laten slagen allemaal. Maar het kan ook gewoon over broene strepen in de onderbox. Hè? Spoorloos. En treinen. Ja, hij is conducteur, ja. Station Berk-Elslo, denk ik dan. Dus ook weer het thema gepakt en naar alle kanten uitgerold. Dat is wat Anton Bergs hij deed. Hey, wat is die die erin past? Ja, die is op begraven. Dat wordt overgrootmoeder. Die is wel die grootmoeder. Van voor het nog zo'n uur, van achteren. En zelfs aan de binnenkant sturen. Feestje, sorteneren, feestje. En in de tijd, hè, dat ze nog alles met zon en met Oostergal moesten doen. Hè. En nu, dat kost een auto met poetsen. En nu, nog geen flitsenbel meer. Hè. Feestje, sorteneren, feestje, korabi, feestje, pastinaak, feestje, rettig. Wat mogen we voor een zin? Dit is de vergeten groenteboer. Dat vindt zich leuk, hè? Vergeten groenteboer. En die Ubbing Goedstein. Feestje, sorteneren, feestje, korabi, feestje, pastinaak, feestje, rettig. Wat mogen het voor een zin, mevrouw? Pastinaak. Pastinaak, ga ik voor u regelen. Oh shit. Vergeten groenten. Oh, jammer. Feestje sorteneren, feestje pastinaak, feestje rettig, feestje korabi. Wat mag het voor u zijn, meneer? Korabi, ga ik voor u regelen, meneer. Oh, shit, vergeet de groenten. Feestje sorteneren, feestje korabi. De ene laatste heet de piepleg. Ja. Dat je die ook even filmen door. Jeroen Nijssen. Uitgenauwd. Ja. Jongens, aan is even wakker. Net te lege piepen. En Jeroen, heb ze de piep leeg? Ik kapot. Verkeerde schoen? Of? Gewoon verkeerde vrung heb ik. Ja, Jeroen had vrijgezellenfeest gehad. Kom maar even terug, Jeroen. Oh nee jongens. Heel te doen dit op.
Ja, en gefeliciteerd, denk ik, vier. Proficiat, toch? Ja, ik denk het ook. Dus die is gewoon goed voor de dag nog vrijgezellenfeest. Ja. Ja, ik heb een goede vriend. Waar ben je geweest? We zijn in Eindhoven geweest, een avondje. En wat happens in Eindhoven? Nee, ik heb een rustig delen. Het was een gezellige avond. Ik ben dankbaar die vriend, dus loop zij rond. Je doet er allemaal bij, man. Wanneer is de broelof? 2 mei allemaal komen. Jo. Jeroen Dank je, Nijssen, Jeroen. proficiat, dankjewel. Gang te liggen. En dan zien we bij de laatste. Ja. Guido Eugse uit Ransel, uit Ransdaal. Er is iets met het station hè, van Klummen. Ja. 5 keer op rij, station Klimmen-Ransdaal. Het hoogst gewaardeerde station van Nederland. Het hoogst gewaardeerde NS-station. Ja. Geen busstation, maar treinstation. En daar zijn ze groeiend op, hè? Zeker. Dankjewel Guido voor de deelname. En dan zit het erop. Ja. We hebben hier nog een einde, ja, 111. Oetseppa, Holland, Limpens. Ik weet niet of te duur. Kerkje werden is kleiner. Bestuur bij wat water bij de wind. Ik heb water bij de wind doen. Alleen heb ik dat zelf vanmorgen gemist. Toch fijn dat we met een geestelijke route gaan voor de Hubertuskerk. Het goed genoud, vuren de Hofkapel aankomen op de achtergrond. Dat betekent dat het voor de jury tijd is om in beraad te gaan, om een top 3 samen te stellen. Dat gaan we zo meteen bekendmaken en we gaan de vlag overdragen en alle plichtplegingen doen die er nog gedaan moeten worden. Vanuit goed genoud, zometeen dus de uitslag van deze 10e Angstganger optocht. Het is geliefd.
Welkom terug in het riek van de Schravenleren Groetgenhout. De ganse middag had hij de 10e Einzelganger op de voorbij getrokken. Meer dan 111 houden er zelfs. Uit Limburg en Van der Boete die hun thema hij aan het flink opgekomen publiek had laten zien. Dus we hopen dat er daarvan genoten had. We eindigen deze uitzending traditioneel met een prijsuitreiking. De jury had de cup bij je gestoken en in de top 3 samengesteld. De deelnummers had zich hij immers heen verzameld. Dus we hopen dat ze ons kunnen huren en dat we de goede lui op de buurt krijgen. Dat is immer een beetje een uitdaging. Maar ik wil Geer voor de nummer 3 van dit jaar het woord geven aan juryvoorzitter Tom Doesborg met een kleer roffeltje van de kapelmeester en het orkest natuurlijk. Tom, de 3e plaats. Ja, ik heb heel even contact. Het is niet zo helder het contact hier op Genoud qua wifi en zo. Maar we hebben via 3G nou ja, de 3e plaats. Oké. Optochtnummer, de 3e plaats dus, optochtnummer 52 John Verhoef Schinveld voor duurzame Deeuwe Vrugeral. Vroom, vroom, John, wat is ze? Oh. Hebben we John al gevangen? John Verhoef uit Schinveld. Is misschien met de Flintstone-wagen. Met de Flintstone-wagen. Richting Berghaaf, richting Silver. John werd nu aangetikt, ergens achteraan, denk ik. Ah, we zien hem wel komen. Ik zet hem op prijs. John, best er nog. Van achteraan komen nog deelnummers gelopen. John Verhoef uit Silvend is gezocht. Dat moet hij gestoren. Op de 3e plaats. Ja, er werd gewinkt daarachter. Dan kies je dat bordje. John, kom jong. Oh, daar Kumpen, ja, ik zie hem komen. Ik denk dat de zijn wagen op het laaien is. Had ook een buitenmars voor John, dan gaat het misschien gaan vlotter. Ja, doe dat maar even dan. Zet het hek aan de kant van John. Want ik zie daar als een kneeblessure, dus het liefste trapje. Hè? Ja, stel ik erop. Verduurzaamd Zunfer met John Verhoef Zinveld. 3e bij de Einzelganger op. Applaus. John. Ja. Tom, gaan we naar nummer 2. Ja, de VRG werkt nou net iets beter, omdat je allemaal wat rustig aandoet en stil blijft staan in Genoud. Even kijken. Ja, we hadden hier nummer 2. Ja, hadden we hier. Oké. Ja. Optocht nummer 78. Tij Wiltingoed Ilse. De Outlaw Service. De Outlaw Service van Tij. Dankjewel. Dat is de heung even naar de Outlaw Service gebracht. Alsjeblieft, laat hem zien aan het publiek. Ik kom dicht toe. Applaus voor Tij. Ja, dit horen al 2 hartstikke leuke acts, maar ik wil een roffel, want we gaan richting de winnaar. Wie wint de 10e Einzelganger optocht? Tom? Ja, er is net weer contact gelach met de jury. Ik kreeg nu het nummer binnen. Optochtnummer. De winnaar van de Einzelganger optocht 2025 in Groot-Genhout. Gaat naar optochtnummer. Oké, ze zeggen eerste regio. Naar Noord-Limburg. Optochtnummer 36, Leon Klabbers uit Tegelen op zoek naar de Einstein-telescoop. De Einstein-telescoop. Leon, de winnaar, uit Tegelen, daar Kumpen. Alsjeblieft, Leon. Even een kort antwoord op de sportjournalistieke vraag. Wat gaat er deugdig her? Oh, van alles. Alle geheimen van het heelal en dergelijke komen op dit moment bij mij in het Alle formules. Alle formules, ESMC kwadraat. Stel dich op die treden, jong. We helpen dich erop. Dankjewel. Leon Klabbers, uit Tegelen, winnaar van de 10e Einzelganger optocht.
Dit is de top 3 van dit jaar. Vergot natuurlijk nog een 11e editie. Dat houden we van tevoren nooit gedacht. Maar dat werd een jubileumeditie. Dat betekent dat de vlag, de Einzelgängervlag van de gemeente Berg van Groot-Genhout gaat naar de organisatie van volgend jaar. De organisatie tevens van de eerste editie van de jubileumvierse op de plaats waar ze begonnen is. Ze gaat naar Landgraaf, ze gaat naar de Wespelen. En ik weet niet of de hoogwaardigheidsbekleders klaar stond om die vlag over te dragen. Is dat allemaal in orde daarachter? Ja, daar komt de Einzelgängervlag. Kijk eens aan. Ik neem aan dat de gemeente Landgraaf vertegenwoordigd is met de Wespelen, de organiserende vereniging van Rimburg. En nog misschien 1, 2, 3, 4 wethouders, een hoofdcollege. 2, daar komt erbij. Fred Jans is erbij. Wethouder, ja, het gaat gebeuren volgend jaar, hè? Ja, fantastisch. We kijken er nu al uit. Ja. LVK-finale, Einzelgängeroptocht, Vezel Landgraaf volgend jaar. Landgraaf is door Vastelovens Hoogburg van Limburg volgend jaar. Zo is het maar net, spot on. Vergondigt de vlag in de hengduien, dan kan je aan de wandeling, want in de Einzelgänger is te voet, beginnen richting Rimburg, dat is die kant op. Ja, dan moesten ze achter naar links en dan kunnen ze vanzelf hoe ze zien. Proficiat met de organisatie, met de schöne Vastelovens jaar waar dat tegemoet gaat. De vlag gaat van Genhout naar Landgraaf, naar Rimburg. Ik weet niet of burgemeester Van Basten of hier in de buurt is. Nee, dan gaat ze gewoon van de schravenleren naar de wethouder. Draag hem u voor roffeltje nog even alsjeblieft. Ja. Geet naar het college van Landgraaf, naar de Wespelen. Dankjewel. Op 18 kant opgelopen. 4 gewoon troet met traditioneel ook op het volle borst gezongen. Het Limburgs volkslied, gebracht door de Hofkapel. Dank voor de aandacht. Dank aan alle deelnemers. Volgend jaar dus in Brokkelse in Rimburg de 11e jubileumeditie van de Einzelgängeroptocht. Een schöne zondag nog. En de groeten vanuit Groot-Genhout. Hoi! Waren Grundschule